Ter henne alweer de vierde wedstrijd van het SKS Kampioenschap 2024. Naast mij Gele Tadema. Gele, welkom. Dankjewel. Je vorige winnaar van de IFKS, mag ik er altijd even bij zeggen, hè? Nou, goed op mij net. We zijn nog bij de SKS, dus daar hebben we door. Hey, maar kampioen ben je voor je leven. Dat is weer. En als je het hebben over ideale omstandigheden, dan heb je het misschien ook wel hoe je hoort, hè? Wat is dit? 4, 5 uitzitters, nooit size misschien? Ja, nou die zij zitten nog net best, maar het zijn ideale omstandigheden. Prachtig warm te chillen. En zeker, nou ja, dan zult er iets wetter aan wij komen en dan zou beginnen op Terhennen met 4 of 5. Ja, dat is echt wel prachtig voor het publiek, maar ook voor de skippers en bemanningen. Dus echt, ja, hier train je het heel hiervoor om deze wedstrijd zielen te maaien. Ja, maar dat wordt als wel beeldig, denk ik, voor de molie. Ja, zeker. Dat zijn pittige omstandigheden. Dus rifken stekken wel net. De meeste hebben wel een rif tutsen. Dus, maar ja, dan betekent dat het wel de meeste druk in die zeilen heeft. Omdat ze krijgt wel of net rif best. Ja, dus dan, zeker dat ze dan 12 uur zielen. Dan moet, en dan is het via de wien naar onder wien. Dan moet die hele score binnenhellen worden. Dan moet de mannen nemen ons zuurstof. Ja, ze winnen nou, nou ja, de wedstrijd begint natuurlijk aan, maar ze winnen al krap een uur op het wetter. In Zielen natuurlijk. Wat valt je op? Nou, een paar dingen vallen me op. De baanleider in. Dat lijkt een open-delbaan te worden of een gatebaan. Stuurbord om. Op verzoek om het publiek wat dichterbij te krijgen. Want dat is wel een beetje een nadeel, maar in Noordwest. Dus vrij 4 van Terhennen. Maar gelukkig heeft de wedstrijdleidster wel voor een prachtige baan gekozen. Wat me wel opvalt, het is net helemaal voor de wien. Dat is wel jammer. Want dan is het een beetje romwien, dus dan zit er via de wien naar de gate wat minder in. Mooi is dat ook via de wien is, maar een gijp, een beetje loeven en dan gijpen. Dat is helemaal mooi. Dat lijkt er nog net in te zetten. Misschien verloeken ze de tonsjes nog wat. En nou ja, wat opvalt, in Hontal die ben al druk bezig om de trim goed te krijgen. En wat opvalt, Grauw, Jennewoord, Akrum, ja, die zielen echt de leelijn al van de baan. Wat ben een goede aanvliegroute zien naar de eerste cruise raken. En dat is wel mooi om te zien. Ja, die winnen ook met wanden. Ja, dat kost echt goed zien. En ja, nou hebben we dat het aan het resultaat oplevert. Hè? Zeker, de wedstrijdleider, daar is het niet kijkt alle hoer. Dat is Saskia Westerhof, die kist ook goed, hè? Want die doet ook altijd, die is ook de wedstrijdleider bij de IFKS. Alle wedstrijden van de IFKS. Ja, klopt. Een hele betoefde wedstrijdleidster. Die het goede baan erin leidt. Het echt voor de shielders doet. En wat minder naar het publiek shot. Je had er wel rekening mee, maar de basis is, en dat is ook de basis van wedstrijdziel, is om een goede baan in te lezen. Om een spannende wedstrijden van de meisjes, een goede wedstrijden van de meisjes. En nou, zij is echt gefocust daarop om dat goed te doen. Het is voor haar echt een... Ja, krijg zoals voor de skippers en bemanning een wedstrijdsport is het voor haar om die wedstrijd goed te leiden. Echt. En zij beleeft het echt als sport en om dat zo goed mogelijk te doen. Dat is echt mooi om te zien. Zeker als je daar wat dichterbij komt en dan ja, de gevoelens en de ervaringen die je van elkaar daarin leren kunnen. Dat je begrip voor elkaar krijgt. Dat is wel mooi om te zien hoe zij dat met haar team, want zij doet het net al innig. Zij doet het echt met een heel team om dat te doen. En ik vind het mooi dat de SKS, of in ieder geval de commissie Terhennen, haar hier ook bijvregen heeft of haar. In ieder geval dat zij nog wedstrijdleidster is. Want ze komt van Workum. Ja, ze is van de zielvereniging Warkum. En Oranieren er was best wel wat kritiek was natuurlijk op de wedstrijden van de SKS. En ik vind... Ek van Dij? Nou, dat valt wel wat af volgens mij. Geen actieve herinnering zullen ze dan toch? Maar ik vind het wel mooi hoe ze daar echt mee bezig zijn om daar goede baan in te lezen. En hebben we op Grauw action. En als het dan goed is, wordt er wel eens voorbij gaan. Maar de wedstrijdleider Derek Arno, ja, die onderste tonnen wat verder de I op. Dat is echt een lang cruisereis. Ja, daar wil je echt wel genieten. Voor de zielers, maar ook voor het publiek. En zeker voor de zielliefhebbers. Ja, dat maakt het wel mooi. Dat maakt het ziel echt mooi. En daar zet de SKS echt mooie stappen in, vind ik. Nou, hulde voor de SKS en ik hulde voor Saskia Westerhof. We troffen haar van de morgen zelfs bij de wedstrijdbespreking. Even jaren dat je wat ze toen vertelde. Ik denk dat het een gatebaan wordt. Dat denk ik. Maar ik wil alles toch nog even open houden. Want nou ja, je weet het, het kan allemaal zomaar weer anders zijn. Ik verwacht van niet vandaag, maar nou, het wordt best wel een uitdaging om daar de goede baan in te krijgen. Hè. Dus we gaan straks het water op. En dan wordt er al wel heel snel duidelijk of inderdaad mijn plan door kan gaan. Of dat we toch voor een andere route moeten kiezen. Want het heeft alles te maken ook met de wind die voorspeld is vandaag? Ja, de wind staat er eigenlijk noordwest op. Nou, alles wat zich afspeelt richting Bovenboei eigenlijk ver weg is van iedereen. Het is prachtig water hier, dat zonder meer. Maar nou ja, we doen het niet alleen voor de zeilers, maar ook zeker voor het publiek aan de wal. En nou, dus de uitdaging gaan we aan.
Ja, zij gaat de uitdaging ons, dat vertelde Saskia Westerhof. Ja, het wordt dus, want ze twijfelen nog een beetje van de morgen, hè. Wat wordt het? Het wordt dus echt definitief op een deelbaan, mooi en gate. Ja, nee, hartstikke mooi. Ik ben de omstandigheden mooi voor en voor de Schilders ook mooi. Hè? Dus dan hoort ik heel lang een wedstrijd. Omdat zeker bij de gate kiest kiezen. Pak ze stuurbotonnen of pak ze de bakbotonnen. En zeker als het dan achterin lijst, ja, dan kiest vaak even voor de orentonnen, heeft vrije wien. En dan, ja, dat levert hij meer op dan achterin een oorzielen, want dan is hij een smarige wien. En dan, ja, dan nummer 12, of die erachter leidt, het iets minder nadeel in het volgende kruisrak. En dat is mooi. En nog als langer een spannende wedstrijd dat goed is. Ja, we hebben natuurlijk de Smelle Wettershoorn bij de Veenhoop, bij Jennewoord. Ja, dat ben ik zelf ook skipper. Verheugen die skippers nou hier van de SKS-vloot, verheugen die haar echt op, op deze wedstrijd, het grutte wetter weer op? Nou, ik denk dat ze zich altijd verheugen op elke wedstrijd. Maar het is ook altijd wel een mooi excuus. Hè? Dan heeft ze Smelle wetters van, ja, maar wie verheugen ze op een rommelwetters? Maar echt die wedstrijden, op Veenhoop, Jennewoord, Grauw, daar geniet ze echt van. Dat ben echt de mooie wedstrijd. Dat is echt scootjesiel. Zo wie het vroeger ook. Dan moest ik door die Smelle wetters. En dat jij wel bij scootjesiel. Maar ik denk net dat Jereveen het echt heel erg leuk vond, Juster. Nee, maar dat komt door het resultaat wat ze hellen hebben. Maar aan de voorkant is het wel prachtig om daar te zielen. Daar is wel het scootjesiel begonnen. En toen moest ik die vraagt als eerste ophellen, want dat is de hoogste prijs, of als eerste afleveren. Ja, dan moest ik door de Smelle wetters. Dat jij wel bij scootjesiel. En ik daar ben de punten gewoon 0,9 tot en met 14. En iedereen wilde zo weinig mogelijk punten hellen. En ja, en toen kreeg de punten uiteindelijk aan het eind van de dag. Dat is het resultaat van wat je die in heeft. Hij heeft goede manoeuvres aan, hij heeft goed raakzield, hij heeft een goede wedstrijd zield en dan uiteindelijk, ja, Sjost was het best. En, ja, je maakt er net de volle al naar het klassementje in. Nee, helemaal net. Dat was net een sjen. Nee. Maar gewoon een goede wedstrijd zielen nou en een goede start, goede eerste rak, goed verderwinsrak en dan het volgende rak. En als dat al je goed in heeft, dan krijg je weinig mogelijk punten. Ja, maar degene die het nou wol naar het klassement, Jos, dat is natuurlijk Sieber van de Wisga van Jennewoord. Nee, die shot en het nee. Die kennen net lang een ordentje, denk ik. Ja, die had misschien een foto maken, maar dat is voor letter. Voor letter is dat leuk, maar net voor nou. Dat levert niks op, daar krijg je alleen maar les van. Doe maar eens gewoon zwaar, dat is slag voor slag, rak voor rak, wedstrijd voor wedstrijd. En dan krijg je punten, en die punten telt op. En dan krijg je een klassement, en net oorsom. Oké, we zullen het aanstaan hebben over de favorieten. Nog net van het klassement, maar specifiek van Joert. Maar eerst joggen we eventjes naar Jan Jonkman. Ja, want Jan, de waarsomstandigheden. Hoe komt het mooi de wien? Het waait hut, maar kun je dat bevestigen? We zijn vanmiddag weer in Terhennen. En de vierde wedstrijd van het scootjesielen. De Fransen zijn net Terhennen, maar ter nee. Maar ja, dat we Joert net op een kosthuis binnen, dat merken we vanmiddag wel. Want het is het algemeen bewolkt. Er staat een krachtige wind, een fjouwer, maar uitzit is richting 6. Ja, en het is maar zo'n 18 graden. Ja, dus het is net echt kostbaar. Nou ja, Sageer vetjend, maar deze hudde wien moeten we maar net op leger wal komen. Nee, net op lege wal komen, maar met deze wien, dat is de tip van Jan. Even over die favorieten. Nou, laten we toch beginnen met de klassementsleider. Sieber van de Wisga. Wat kan hij op dit grote wetter? Een heel soort. Hij heeft een goed voorseizoen gehad. Het wordt teleurstellend seizoen vorig jaar natuurlijk, maar het voorseizoen weer goed. En zij zullen slag voor slag, rak voor rak, zullen ze deze wedstrijd benaderen. En zo zullen ze zielen. En ja, dan jaren zij zeker ook bij de favorieten. Maar er zijn nog 6 zo'n die het winnen kunnen. Waar zijn dan die favorieten? Waar zijn dan die 6 zo'n? Nou, als naar het voorseizoen Joost en naar de look en feels van de eerste 3 wedstrijden. Dan heeft ze toen Snits, Lemmer, Grauw, Jennewoord, Lemmer, Jouweren, Akrum. En dan zeker vast nog wel in Oerslaan. Ja, daar is hij in Oerslaan. Ja, waar heb ik Oerslaan? Die favoriet, hè? Lauwert. Jereveen. Ja, Jereveen, zeker Joert. Want het is de enige die vol terugzielt. Die had er zeker bij. En, Maar de Gerben van Manen ontnoot daar. Er wordt zo'n dreamteam, hè? De Galacticos, het Real Madrid van de vloot. Het valt wat. Oh, of is het ook een beetje oedreun dat er heel tijd praat wordt van een dreamteam? Nou ja, daarvoor ken ik het team net goed genoeg. Maar volgens mij is het vooral de media die er dan van maken het dreamteam. Omdat dan Jens en Jaap Jongsma mij zielen. Tuurlijk hebben ze een goed team. Maar een soort kunnen aan boord. Ja, ongetwijfeld. Maar dat zet ik op orenskippen. En een dreamteam, maar het altijd een team wat goed in balans is. En dat iedereen in zijn kracht komen kan. Maar juist er wel een beetje schrokken van het interview van Sietse. Dat we na de routebespreking op Jennewoord. Waarom dan? Nou, dat we net Sietse, zat ik Sietse ken. Dat we een beetje wie te rustig, heel wel overwogen antwoorden. En Sietse zijn kracht is, tenminste dat ik hem ken, is een beetje flamboyant, energiek en ervoor gaan met een lach en een grol en een klap op de schouder en energie aan hoe het team en hoe zichzelf. Nou, ik voel me een beetje gelaten en ik hoop dat Joert net had, dat er gewoon er vol voor gaat. Ik heb in ieder geval mijn bravoure erin
zonder even als enige. En dan op thuis. Wat is dat dan, Gele? Want hij is wat ingetogen, misschien wat minder bravoer. Komt dat misschien ook omdat ze haar zelfs een heel soort druk oplezen? Ja, nou ja, dat komt ook van Boeten, denk ik, maar ze is zelf ook dwan. Ze hebben wel geïnvesteerd in het team, in de samenstelling. En Harmen erbij kwam. Het is echt weer een nijteam. En dat wil oranje dagen ook wel vaker zijn. Dat ben ik altijd bij wennen. Mijn nijadviseur, wie Jaber voor hier wel deels bij. Jaap Jongsma. Maar dat moet wel weer in elkaar vallen. En er wordt dan vrij snel weer naar het klassementsjoen en een resultaat. Wat levert het op? Maar daarvoor zit, hebben we goede slagen in, hebben we het op steam goed in, hoe we naar manoeuvres. En dat dat goed is, dan moet dat vasthouden en dan komt dat resultaat wel. En hopelijk kunnen ze die ingetogen niet er wat uitkrijgen en we toch een beetje bravoer erin. Nou ja, dan want ik niet kijkt de Roelof Bouwmeester die hier het oer de adviseurs. De adviseurs achter op het schip die kunnen nou echt shell eten hier op het Grutte Wetter wat ze wurg binnen. Ja, beter dan op die nauwere wetters. Dat is zeker als het op nummer starten maar dan een slotje. Dan heeft wat voor- en nadeel in een wedstrijd. Als het voorin zit, heeft het wat meer voordeel. En nu heeft het wat meer rond en dan kun je wel de goede slagen ervan. Het is wel mooi dat het via de winsterrakker dan wel echt in kan. Dan wordt het helemaal leuk. Zeker voor de adviseur. Maar een jongen, die adviseurs heeft altijd een samenwerking met Skipper en zeker met de rest van het team. En die klikt maar wel precies goed wijzen. Pieter Jannes krijgt naar bij Willem. Bijn Kramer is krijgt naar bij Rinus de Jong. Dat toch ook altijd weer een beetje wennen? Nou ja, zeker moet dat wennen. En dat, als dan bij Grausje, als je Tammo ziet tot 20 jaar met douwen. Ja, dat houden heel wat genoeg. En die ben daar in het voordeel. Maar natuurlijk kan Lauwert winnen. En Jereveen, iedereen die seizoen die kan al jaar winnen. En ja, de rol van de adviseur die is belangrijk. Maar het belangrijk daarvoor dat het skip moet goed zijn. Die pijler moet het zwart op die hebt te halen. En de vak moet doen, het onderlijk moet al even goed in elkaar vallen. En als dat goed is, die basis is, dan kan een adviseur dan excelleren en die kan het verschil dan meidjes samen. Nou, het is correct voor 2 uur, Gele. Dat betekent dat wij nou... wij gaan verder op de stream. Dat is heel makkelijk. Het scootje zien kun je live volgen op de stream. Dat kun je via de Omroep-app, ook via omroepfriesland.nl. Of ook via het YouTube-kanaal Omroep Friesland. Kun je alles volgen, het scootje zien hier bij Ter Henne. Want op televisie gaan we nou verder mooi het keertsen de PC vanuit Frenscher. Maar nogmaals, wij gaan dus verder op de stream. Wij gaan nou verder op de stream, Gele. Waar is nou voor jij echt specifiek de favoriet? Nou ja, dan kun Seizoen kinderen winnen, denk ik. En, Dan mag je maar één naam nemen. ja, maar dan ging het er altijd van, als het er niet zit, dan moet er ook een beetje een rating achter zitten. Hè? Zoals het nou zegt van, want het is makkelijk om te zeggen, ja, grauw wint. Ja, dan krijg je een lege rating toch bij die wetkantoren. Dus als dan wat inzetten was, dan zou ik hem inzetten op Lemmer. Lemmer. Ja. Jasper. Ja, of een van die horen Seizoen. Ja, precies. Want wat is echt nou vooral Joert weer? Want we hebben natuurlijk 2 keer een walstart gehoord. Maar Joert is het gewoon weer echt op lijn. Ja, die start is wel weer cruciaal worden. Start is belangrijk. Als ik kijk naar de leelijn Schoen, de leelijn aansnijlijn naar die bovenste tonnen daar. Ik denk als mijn mindere start, kiest nog best een goed eerste cruiserak zielen. Echt wie? Want ze zeggen altijd, de start is cruciaal. Dat is wel heel, als het hem goed doet en hij hem goed, dan is dat heel belangrijk. Maar we moeten het echt net uitdruwen. Een woord kwam op Veenhoop vanaf 14 door het tweede. Grauw kwam op Grauw van Olve. Nee, wat weer 12 draaien. Lang waargang juist van 14 naar 9. Dus dat we nou wetters. Zeker maar een goede start en een goede trim en een goede slag. Het is net zaligmakend. Het is net zaligmakend. En ik denk zeker Joet, als dat het er nou in lijn krijgt. Als het dan bovenin zit en doe zit net helemaal top, doe eerst door stuurboord voort en doe komt bakboord bij die tonnen, want dat wordt wel leuk, want het is stuurboord om. Dus doe borst eigenlijk bakboord omkomen bij die tonnen en hij komt stuurboord om, dan kan wel een hele goede start, kan wel een hele minne positie werden naar die eerste tonnen. Verheugt u erop? Ja, dat is echt leuk. Dit is Koetsiesiel op en top. Maar zoveel publiek. SKS die het goed in de stijger zet staan. Media die aanwezig is. Bemanningen die scherp binnen. Wien die er is. Die is wel mij van vol. Ja, zeker. Zielen wil je altijd wel, ja. Maar heb ik even een keuze een beetje. Hè? Ja. Zij is het. Volgens mij, ja, daar klinkt ook het 10 minuten schot. Dat betekent dus dat we aan zijn echt losgaan en mooi het wedstrijdverslag. Joet ook weer het commentaar van Geertje de Vries en haar collega Roelof Bouwmeester. Jongens, een heel soort succes en mensen thuis een soort willen. Bij deze 4e wedstrijd van het SKS kampioenschap Joet bij Ter Henne op de Snitsemar.
Ja, heel hartelijk welkom. Ik vanuit de buk van de Neptunus, dat Roelof Bouwmeester en ik klaar zitten om verslag te doen van dat scootjesiel. Nou, we krijgen het 10 minuten schat gewoon. Nog een hele minuut. En dan gaan we los op deze, ja, toch wel roezige middag, Roelof. Door heeft lekkere boetenwest, want er was witte hoe het onviel alle jaar. Het waait het. Ja, het waait het. Ik kan inderdaad lang bovenop staan. Ik mag graag even zien hoe de omgeving eruit ziet. Waar hadden skippers mooi te maken? Waar hadden adviseurs mooi te maken? Hadden ze les van het eiland of net? En wat zijn de keuzes die ze maken in? En ja, het belooft echt weer een fantastische middag te worden. Maar de ingrediënten die we nu hebben. Nou ja, en de keuze die de wedstrijdleider maken het Saskia Westerhof. We kennen haar al een keer van het IFKS Scootjesiel. Dat is dat ze er een op- en delbaan in line heeft. Een gate nemen we dat ik wel. We kennen de baan even snel. Het is een hele. We zullen er even naar, Roelof. De start is dus hier ergens midden op een mar. En dan gaan we stuurboord om. En dan moet er keersen worden. Tussen de twee boeien die het nummeren binnen maar in treien. Ja, wat bepaalt nou welke boeien je neemt? Ja, dat is een hele goede vraag. Een hele terjochte vraag. Laten we beginnen bij de start. Het Gele zei kreeg terjochte, net alles hing het op de start. Maar dat is wel vaak de eerste stap. Een goede start is het hele werk. Wat hij zei, en daar hebben we nou iets meer tijd voor om uit te lezen, is het kan soms wezen dat de skippers die een goede start hebben en hoe bakboord aardig voortkomen, die komen dan aan de linkerkant van het veld terjochten en die moet dan hoe stuurboord naar die bopperste tonnen toe. Maar oren worden, moest een hele goede start hebben, want dan wordt er hoe stuurboord oren voorlangs. Want als de krek net voorlangs kist, komt een bakboord skipsje in. En dan moest we of erachterlangs of nog een keer weer door de wien. Ja. Dus daar zit de crux van deze wedstrijd. Maar zei je mij dat misschien ook wel handig is om stuurboord te starten? Dat geeft mij krek wat te vier. Maar ik kan Gele zien redenering wel volgen. Stel dat je een minder start hast en de zakken eruit en dan gist eerst uw stuurboord. Dan is er nog een kans dat omdat je bakboord bij de bopperste tonnen komt, dat je er misschien nog bij komt. Aan de andere kant is dat wel een heel iets beetje loserspraat. We willen gewoon een goede start, een stuurboord er voorlangs en die wedstrijd domineren. Ja, en dat tonsie dat noemen is mooi een 2. Dat is de Sanneem spreader. Dat is om het veld een beetje uit elkaar te loeken. We hebben trouwens de camera hebben bij Jereveen onboord. Zodat we eens even zien kennen hoe de man van het Jereveen het doggen. Hier zorgen we Harmen Brouwer die het onder vak zit. En ja, de camera is rjochten naar achteren. We kennen Sietse, de skipper, net zitten zien. En Jaap Jongsma die daarnaast zit, zorgen we ik net. Maar zij is die camera rjochten. En zij hebben ik heel mooi zien hoe het voor een beetje gaat. Want ze zullen zo nou en dan wel aardig skiën gaan. We zullen een soort de onderkant van scootjes zien, denk ik. En dat, ja, ik vind dat prachtig. En ik denk dat een heel soort mensen dat heel mooi vinden. Want ja, dat jouwt je echt wel het gevoel van hoe sterk als de elementen binnen die hier spelen. Ja, en dan binnen het grote vrachtschip met. Dat is juist hoeveel macht erin zit en hoeveel power erin zit. Dus dat, ja, ik ben het helemaal maar niet eens. Die beelden van die onboardcamera's, fantastisch om te zien. Ja, je gaat Jereveen. Dus ze binnen alle jaar nou aan het positie aan het kiezen voor dadelijk. Die start die door een minuut of 6 plakfinancieel. Als een eerst het 4 minuten schot verzels. En dan na dat 4 minuten schot dan juist echt hoe ze alle jaar positie kiezen op die startlijnen. Die startlijnen die sjoggen we hier nog net. Die 2 onderste ton die we sjoggen, dat binnen de ton dat ze verder wien omheen matten. En daar krijgt even boven, daar zeggen we de rere tonsjes. En die rere tonsjes, dat binnen de tonsjes voor de start. De hele mannen hier. Nou, die het aardig reeft. Die had aardig reeft, ja. En dat is wat we ze krijgen op het Wetterschenko. Sommige scooters zijn heel druk met de setup. Toch een reefje meer, toch een reefje minder. Terwijl oren, gele zuil, grauw, Jennewaard, drachten. Hier hebben we het 4 minuten schot even in beeld. Nog 4 minuten te gaan. Terwijl oren, die zijn al bezig met van ja, hoe komen we nou het beste bij die eerste ton aan. En dat is waar de skippers nou mooi on the go binnen. Dus ze moeten nou zien, oké, welke kant van de startlijn is het beste? Welke kant lijkt krek wat heger, krek wat dichterbij? Waar gaan we krekken wat kwartere route?
En dan, als je dat betocht hebt, is in. Maar de volgende stap is, hoe kunnen we dat uitvoeren? Want er ben nog tredje in oren. Hoe kunnen we ervoor zorgen dat wij degene binnen die op het goede plak starten? En daar gaat het om nou de komende minuten. Vanzelfs praten wij onderling van tevoren. Ik zo het door hoe zou het komen, Joet. En we hebben het een paar keer over Ljouwert van. Ljouwert dat Joet mooi haar naar Zweden zielen zo. Het is de vraag als ze dat in die ik doggen. Hier hebben we Ljouwert in beeld. Ja, dat kennen we zo op het beeld vanzelfs net zien. Maar we weten wel dat Ljouwert het dreig het altijd het waait. Dus het is echt de vraag hoe zij het Joet waan zullen. Ze hebben een heel soort tuig. Het meeste tuig van de hele vloot. Dat zij matten wil reven. Oors dan, dan wordt het sowieso niet van een beetje. Maar ja, het is echt heel nieuwsgierig om te zien hoe het Ljouwert het Joet docht. Ja, en we zeggen het ook duidelijk. Hè. Een zuil is echt wat leger. Just aan de bovenkant van het zuil is nog een heel stuk meer toe. Ze kunnen volle meerzuil erop zetten als ze willen. Maar dat is gewoon te volle. En je zoon zei ja, hoe meer hoe beter. Maar dat is net het geval. Want als ze meer tuur gaat, dan gaat ze alleen maar meer scheef. En een scheef skip is langzaam. Dus als we vanmiddag zitten te zien en we zien een skip de hele tijd heel scheef. Hartstikke mooi voor het publiek, spectaculair. Dan weer jocht, dan weer scheef, dan weer jocht. Heel langzaam. Dat wil je net. Dus daarom heel is een beetje zuil eruit. Nog goed 3 minuten voordat we starten. Dus Ja, even en wat- zien hoe ze de voorlezing gaan. Wat voor positie kiezen ze voor die start? Ja, want dat begint nou een beetje. Dan proberen ze nou weer om te denken van oké, hoe 3 minuten willen we ergens wezen. Waar moeten we dan 1 minuut voor de start wezen? En waar moeten we dan 2 minuten voor de start wezen? En waar moeten we dan nou opwijnen? Dus dat begint nou. Wat nog wel even interessant is om te vermelden, want we hadden de oude dagen heel volle hoorn. Oh, die had wat meer win, die had wat minder win. Dat is altijd belangrijk bij Sion, want als je meer win hebt, dan kun je hudder. Maar Joert weet het zo hut dat de verschil tussen de linkerkant en de rechterkant van de baan, tussen meer en minder win, die ben net zo heel groot. Dus als je nou een heel soort win hast of krijgt een iets beetje dan een heel soort, dan kies je nog steeds een lieke hut. Ja. Dus wat Joert vooral belangrijk is de richting van de win. Want de wind die draait altijd een beetje, die komt net helemaal uit in je richting. En die gaat een beetje naar links en een beetje naar rechts. En als de skippers de slagen daar op timen kunnen, dan zie je als minder meters, wist jij er bij de eerste tonnen. Plus natuurlijk die gate, waarbij je kiezen matten. Geen ik bakboord om of geen ik over de stuurboord tonnen. Dat is meer een tactische keuze. Ja, en daar ben ik het ook helemaal weer in met de voorbespreking. Terug die gate, bleef het veel dichter bij elkaar. Want dan hoeven ze net al hier achter elkaar aan. Maar kiezen ervoor kiezen, oh, het skip voor mij gaat links, ik ga rechts. Wittende dat de verschil misschien net zo groot binnen. Dus alleen maar mooi. We zullen eens even zien wat er gebeurt. Want we zitten inderdaad inmiddels in de laatste 2 minuten. Dat is vaak het moment dat ze over stuurboord nog richting de linker en dan erin draaien op het plak waar ze starten willen. Dus we zien een autoskip aankomen op stuurboord. Die had zuil aan de rechterkant van het skip. En die zal indraaien op het plak waar ze starten willen. En de kunst is om net een skip heel dicht onder je te hebben. Dat je skip dicht onder je hebt, daar heb je les van. En dan kun je net vertrekken wanneer je wil. Nee, dit rode tonsje is het tonsje van de startlijnen. De rode tonsjes ben van de start. De oranje tonsjes ben van de route. Akram die zit al dicht op die startlijnen, Satien. Ja, te dicht. Die Matterwoi. En dit is te dicht, ondanks dat ze er nog achter lezen. Dit is te dicht omdat ze geen ruimte hebben om aan te springen. Ze hebben geen ruimte om gong te maken. Dus je wil op de lijn starten, maar je wil er mooi gong doorheen. Dus je moet een beetje een aanloop nemen. Ja. Dus waar nou Huzem en Akram lezen, dat is net ideaal. Was iets verder van die lijn nou, waar eigenlijk de rest van het veld loopt. Ondanks dat ze daar helemaal onderin. En onderin klinkt een beetje strijdig, want, Ja, het want is het is boppen boppen in het beeld. in het beeld. Hier, het grauwste scootje is echt te dicht. En die hadden wel wat ruimte onder hun om uit te vallen en gong te maken. Maar je moet een aanloop nemen. Nou, is me wel opvallend dat Grauw heel vaak vanuit de midden start. Nou, ik weer. Ze zitten in het midden van die startlijnen. Nu varen ze bij die startlijnen Del. Dat docht Akram ik. En dat docht Huzem ik. Ze moeten dus verzorgen dat ze net over die startlijnen gaan. Nee, en ik denk dat het voor Oeh, dat Akram wordt en nog Huzem heel wordt dat spannend. heel dreig. En het verschil Nog 20 is, seconden. Grauw hier rond om uit te vallen, maar in het midden hebben ze dat net. En die gaan het net redden. Die gaan Akram te zit er betier oerhinnen. beginnen. Ik denk dat er te volle oerhinnen zitten. Ja, dus Dit zal... ik ben bang. 1, 2, 3, 4 jaar. Ja, dit is een Ja. algehele valse start. We gaan Ja. tenminste zo'n schippen. Daar komen de 2 schoppen en de reerbal. Dit is een algehele valse start. Ze binnen te eager, zeggen we dan maar mooi Fries woord. Ze willen te graag.
Ze willen Nee. te graag. En we gaan net in de schuld van Jan. Nee. Maar Maar wat we zeggen, dat zullen we wel vaak ondertussen. Maar we willen even genieten van deze beelden. Want ondanks dat het een valse start is, ja, het bleef toch een fantastisch gezicht als zulke massieve vrachtschepen. Ja, hier zien we het hè, bij de volk. Die gaan het net droeg houden, Joert. Nee, die weer aardig wierd. Maar wat ik zei, we gaan net in de schuld, Jan. Maar toch dat die scootjes, en dit winnen in dit geval weer dat Akrem en Huzem en Letter Grauw wat dicht in die lijn oorlezen, dan krijg je de oren het gevoel van, ja, wacht even, wij gaan net achter hun beginnen. We gaan op zijn minste naast beginnen. Dus die scoren dan ik al een beetje op. En dan just dat Kuddegedrag. een beetje kuddegedrag. En dat snap ik wel, want als je erachter begint, dan lees je in de smarige wien, keer net. Dus automatisch scoor je dan een beetje op. En dan denk ik, oké, nou, nog maar een beetje, nog maar een beetje. En dan ontsteert sites en dan wordt het vaak een algehele valse start. Ja, nou ja, wij zorgen het hier op de beelden in onze Lietse studio. Arjen de Boer en Geerle Tadema, die hebben het in het echt zien. Benijd hoe zij naar deze start zien hebben. Arjen. Ja, we zitten er nooit te Schengen. En ja, je zag het misgaan, hè? Ja, het is, wat staat Roelof ook zei, het is een beetje kurkgedrag. Dat een te betiet is, ja, die oren die willen er net achter liggen. Want er wist zeker dat ze letter best, dus dat moest mee. Ja, en het resultaat is dan dat er te volle te betiet binnen. En nou ja, jammer, maar ja, wie misschien wel te verwacht zijn. Maar, Waarom is het dan te verwachten het echt te krijgen met de waarsomstandigheden? Want ja, op een gegeven moment dat skip, dat gaat wel vooruit natuurlijk. ja, waarsomstandigheden enerzijds. Maar ja, er komt nogmaals van een oude wetters. Dus iedereen wil nog lekker zielen. We gaan naar de ruimte, we kunnen starten. Maar dan wil we goed starten. En dan wordt het net te let wezen. Dus krijgt vee. Dus krijgt vee, ja. Kurkendraag, hè, dat heeft sterk. Dus ja, het één te gauw is. Echt val ik al bij de lijnlijn. En dat wie krijgt Huzem en Akram, die winnen best wel scherp op de lijn al een minuut van tevoren. Dus die kon net vol meer weer om. Nou, en de rest moet dan wel mij in die lijn, want dan is zeker als er achter best. En dan best te let. Dus als het nooit vals best, best altijd te let. Dus het is soms echt wel goed om vals te wezen een keer. Als het maar net de enigste bent. Nou, dat is beter van net. Maar ja, als je die oren echt vals binnen, ja, dan maak je dat voor jezelf ook niet zo want dan is het toch maar snel weer om. Maar het is wel jammer, er was nog wat los. Hè? Dan, Nee, dat snap ik. Nou, van Dobist skipper, bij de IFKS, bij Jestemar. Hoe doe je dat dan steeds maar? Hoe schat je dat in? Wanneer ga je naar die startlijn daar? Hoe doe je dat? nou ja, dat is een stuk ervaring en je timen en train je op. Hè? Dat je er als team zijn, dan mag je goede manoeuvres doen. Hè? Dat zei ik me juist heel mooi in beeld bij Janne Woord. Maar dat ligt er waar, wanneer die hoe stag moest, dat precies ontsluiten moet. Want dan gaat de snelheid uit het skip wij, maar dat is hier echt precies zo. Als je nou de gauw snelheid krijgt en dan krijg je de volle snelheid, ja, dan ga je door die lijn heen. Dus toen moest het wel trainen en timen, dat is net hoe die lijn heen gaat. En wanneer is die kant op? Heeft het horloge of wat heeft de stopwatch? Of... Ja, bij het horloge met stopwatch vaak. En dan bepaalt eerst van tevoren waar starten wordt, onderin, midden of bovenin. Dat zijn vaak de keuzes. Nou, en dan maken ze een aanloopplan van wat ik daar wezen wil. En ik ben nou hier, en dan moet ik dan daar wezen. En dan zit er nog een draai in. En dan draai ik. En dan moet ik daar nog een keer draaien. En dan rek je hem weer om wanneer je daarin varen wordt. En dan zie ik een plakje. En wanneer maken ze dan dat plan? Tijdens het inzielen? Of krijg voor de start? Kun je dat op het allerlaatste moment nog wijzigen? Ja, zeker. Want er bent nog trekje. Daar moet ik rekening mee houden. Dus die kennen in plan altijd wat... verstieren. Het is altijd de kunst om zelf in een lead te zitten. Dus in een goede positie te zitten. Als zelf bepalen kiest waar het heen gaat. En nou ja, vaak een kwartier, 20 minuten van tevoren. Dan maken ze wel die ruwe skets van die start. Dus wij willen starten qua positie. En dan gaat je hem vervolgens uitpeilen. En dan gaat je hem weer omrekenen. En dan wanneer mag ik dan weer wezen. Nou, dan zie ik een plakje. En dat lukt die ene keer. Dat is nou echt in een goede vorm zitten, in een shape zitten met die team. Dat krijgt slagert. En als het vorm has, dan lukt het al, ja. En zie je de favorieten elkaar ook wat op bij zijn start? Nee. Totaal niet. Nee. Zeker nog net. Dat was op alleen maar op de laatste wedstrijd misschien. Maar nee, zie ik er gewoon net op. Dat wil vaak zo. Dat lijkt het wel dat ze elkaar op zie je. Want zij zal gek waar de beste startpositie lei. Wat het nou onderin is, of de midden of bovenin. Ja, en degene die positie het beste vinden kan, die ben favoriet. In plaats van omdat de favorieten de goede plakjes elkaar op zie je.
En nou, want ja, het wordt nou weer eventjes. Hè? Elke keer moet nou weer eerst weer om en dan moet je weer je goede plakje ziekje. Ziekje is nou sowieso weer dezelfde positie op of kan dat nou ook weer verhoren? Nou ja, wat Roelof correct ook zei, hè, qua de wienkracht is overal wel hetzelfde. De wienrichting kan wel wat oors zijn. En als er nou onderin, dus bij de onderste tonnen, bij de pin, wat beter is, dan kan het best wel eens dat Stijn ook positioneert. Dan wil ze bij de eerste start bovenin ziet. Dus daar kan je wel in variëren. En dan doe je gewoon weer de beste start leidt, wat de kwaste, of in ieder geval de snelste route naar de bovenste tonnen. En dan kost ik nog het liefst op bakboord omkomen. Goed, nou we zullen zien hoe dat nou komt. Dat het nou wel goed gaat bij de tweede start. Assen, we gaan gauw weer oer. Nou, Geertje de Vries en Roelof Bouwmeester. Ja, we hebben correct het 6 minuten Scott Hoorn. We dadelijk het 4 minuten Scott. En dan begint die hele procedure weer opnieuw. En dan is het maar te hopen dat ze alle jaren niet een keer goed binnen. Dat we geen valse starten meer hebben. Maar dat we uiteindelijk een keer bij deze wedstrijd hier op de Snitse Mar. Maar laten we nog even weer omgaan naar dat moment ze krijgt van die valse start. Even zien waarom wie dat nou krijgt vals. Waar wie er alle keer vals. Hoe gier dat ik alweer krijgt. Hier is die start. Ja, wat we zeggen is dat het weer die twaskoetsjes die inderdaad dat viel helemaal naar zich daar ook, hè, dat keurde gedrag. Wat we echt zeggen is dat de lijn er best voor jocht inleidt. Dus de scootjes zijn wat verdeeld door de lijnen. Er ben wat in het midden, er ben wat bij het kip, ben wat aan de onderkant van de lijn bij de pin. En dat betekent eigenlijk dat als ze het net helemaal precies weten en ze vielen dat ze overal wel beginnen kennen, dat de lijnen er in ieder geval jocht inleidt. Dus dat wat dat betreft de wedstrijdleider het goed die had hier, maar dat de scootjes gewoon te fanatiek niet en te graag gewoon. Ja. En te gauw bij die startlijnen wien. Nou weet ik dat er wordt een heel soort traind, hè, door alle scootjes, door de IFK-scootjes, door de SKS-scootjes. En heel vaak ben ik hier op deze Snitse Mar ben ze ohne trainen op de start. En dan binnen er een stickers wat scootjes, een stickers 6, 8, 10 scootjes. Per dag is dat wel een beetje verschillend. En dan doen ze oors net als starten. Een startskip erbij. En maar starten, en maar starten. En maar uittimen van hoe lang wordt het voordat ik bij die startlijnen ben. Nou ja, dat betelt het hem uit als je dat een soort dien hebt. Je weet het dan hoe het scootje reageert op bepaalde wien. Dat de meeste scootjes die zullen hier wel heel vaak starten hebben. Net voor een wedstrijd, maar vaak voor een training. Ja, en dat is heel belangrijk, hè, want het is meer dan alleen nog de skipper. Want het hele skip moet mooi worden voor een goede start. Wanneer loop je de zeil nog? Dat moet een beetje tegelijk. Door je eerst de fok of door je eerst het grutzeil? Misschien eerst de fok om een beetje uit te vallen of juist net. En wie bepaalt wanneer vol gas is? Is de communicatie goed? Is er voorop de afstand tot de linie? Er moet zo volle gebeuren. Ja. En dat is een team effort. Dat moet machine aan. En er hoeft maar één dingetje fout te gaan. Dan kun je kent 99 van de 100 dingen goed wanneer in de start. Eén dingetje fout en het kan een slechte start zijn. En dat maakt het zo complex. En mooi. En mooi. Ja. En mooi. Maar dat maakt het soms wel moeilijk voor u, omdat wij straks season gaan. Ja. Althans, waar ik geen moeite mee. Maar nee. Wij gaan straks season goede start, slechte start. Ja. Maar het enige wat wij becommentariëren is het eindresultaat. Hoe komen ze van de line? Terwijl het kan samen wezen dat 94% van de start helemaal goed gaat op een skip. Maar ik neem maar wat simpels. Je via het krijgt wat te let de scoort aan te lopen. Wordt het een slechte start, want je vertrekt te let. Dus daarom wordt het afvallen getraind. Al die routines, al die stapjes. Hier zien we de man bij de fok. Alles moet op elkaar afgestemd worden. En dat zorgt voor een goede start. Ja. Nou, we zitten weer volop in die startprocedure. Nog 2,5 minuut. En dan gaan we weer los. Dan jaren we het Scott weer. We hinten krijgt Roelof over Bobin en onderin. Dat is misschien wat verwarrend zijn. Ze krijgt ik al voor de meeste thuis. Bobin, bij u Bobin het beeld, is voor het zielen onderin. Ja, dus we praten van dit beeld kent fantastisch. We praten van het startskip. Dus de tonnen naast het startskip, dat nemen we boppen in van de lijn. Ja. En de tonnen die we haast net kennen, maar helemaal in het verlengde van het startskip, dus van een heel iets stipje waar ik het contra-startskip bij leidt, dat heet ik wel de pinend en dat is onderin. Dus we praten altijd, dus dit is in beeld, dit is de onderste tonnen, ondanks dat hij misschien straks in uw beeld boven is. En dat gele boordje, dat is het contraboordje. Ja, dus dat is eigenlijk het hulpboordje voor het startskip. Dat ze net alleen nog vanuit het startskip zeggen wie te betiert binnen, eventueel. Maar dat ze echt van de orenkant van de lijn kennen, altijd scootjes te betiert binnen. Ja.
En het startskip, nou, dat verschijnt nou weer boven in beeld. Dat is dat groene skip met die gele kajuut erop. Dat is het startskip dat alle wedstrijden bij de SKS broekt wordt. En dat is het startskip van de zielvereniging op een lemmer. Ja, en het is, de laatste minuut komt er weer in minuut 15 nog te gaan. En we zien weer dat het skip mooi verdeeld binnen. Dus we mooien de conclusie loeken dat de lijn er waarschijnlijk weer jocht inluidt. Helemaal links in beeld zien we lang waard die echt wat let liek het. Zullen even luisteren naar. Dit is het beeld van nou het contrast. Er weer de toeter voor een minuut. Dus hier Grauw en Heerenveen. Grauw liek het voorkeur te hebben hier voor de onderkant. Dus die draaien de led in. Wel waarschijnlijk bij de pin en starten. Voorkeur voor de onderkant van de lijn. Ik weet net wat er maar lang waar gebeurd is. Die is led. Die zie je wel links in beeld aankomt. Die is heel vol gas jammer om op die te wijzen. En wat docht... waar is dat? De hele mannen? Oh, die gaat wegverkeerd. Die snits die komt maar te volle gong in. Die mag erin draaien en uitvallen. Hebben jij het razen? Ik wil... Bij jouwtje boven het skip gaat het ook net goed. Er zitten scootjes op elkaar. Oh. Gele vlag. Gele vlag jaren weer op. Dat betekent dat er een gewonde is. Een gele vlag is een gewonde. Oei. Ja, en ik heb twee schatten. Ik denk dat deze start echt uitgesteld is. Ze hadden waarschijnlijk die gele vlag zien en dan gaat de gezondheid en de veiligheid gaat voor. We hopen dat alles goed daar is op het skip. We met zo snel mogelijk daar eerst even de assistentie bij hebben. Ik geloof dat het bij Heerenveen aan boord is. Die gele vlaggen. Ja, daar wordt rotten en raast en zwaait. Kom. Ai. Dit is altijd heel vervelend. Dus ja, wat er... ja... We weten natuurlijk net wat er aan de hand is, maar er is wel wat aan de hand. Dus zoals het bootje komt er al aan. Hier wordt ik zwaait, daar wordt zwaait met een gele vlaggen. Dat is bij Snits. Bij Snits wordt zwaait met de gele vlaggen. Bij Heerenveen wordt een gele vlag getoond. Oh, jongens. Dat ziet er net goed uit. En dan hoop ik dat er nou genoeg assistentie is op het wetter. Je hoopt dat het nooit gebeurt. En zo gebeurt het op meerdere scootjes dat er om hulp vregen wordt. Dat er genoeg assistentie nou aanwezig is om op al die scootjes die assistentie te verlenen die nodig is. Ja. Want het is net alleen nog op Heerenveen, maar ook hier onder in beeld waar het tuur naar beneden is. Dat is een wit scootje, dat is dus of Akrum of Huzum. Daar is alles al del. Bij Snits is de fokdel. En bij Heerenveen daar vat nou het bootje achter met de hulpverlening. Drie scootjes lijkt het dus wel dat wat aan de hand is. Ja, de Heerenveen zien we inmiddels dat er een mooi oorkleurpak achterop zit. Dus daar wordt in ieder geval... Hulpverlenend. Ja. En intussen, Heerenveen had nog wel gewoon het tuur erbij. Dus ze zielen ik nou gewoon. Dat is net het geval bij, ja, waar zou dat wezen? Akrum of Huzum? Dat zal Huzum wezen. Ja, dat is Huzum. Dus onderin Huzum. Het tuurder bedel, er is nou in elk geval een bootje. Ik weet net dat het hulpverleners bij binnen, maar er is een bootje bij. Dit is Snits. Daar is ik wat aan de hand. Daar binnen ik bootjes bij om hulp te verlenen. En we weten dat bij Heerenveen ik wat aan de hand is. 3 scootjes dus die het uit deze tweede stad nou nogal gehavend komen binnen. En dan is het... we kennen dit even op naar Sjen dit. En dan kunnen we misschien ietsje beter zien wat er nou krijgt alle keer gebeurde. Laten we bezoekje als we die herhaling tevoorschijn
het over kennen. Hier. Hier is hier het snits. En daar komt, ik vermoed, de hele moan het zien hoor. De boppen in snits. En dan daarachter zie je drachten. En dat witte scootsie, dat zal dan het scootsie van Huizen wezen, wat je bij Jereveen weer. Dat hier de vak al del, dus daar weer van tevoren al wat onderhouden. Ja, ik vind het heel moeilijk om te zien op deze beelden wat er precies gebeurd is en wat er misgong is. Het bloot natuurlijk, het tekent ik weer hoe gevaarlijk het wezen kan, omdat er zoveel momentum in zijn skip zit. Er zit zoveel gong in. En als je dan even net oplet of de controle kwijtraakt en ze klappen op elkaar, dan vliegen die geek naar het dek. Dan zie je een beetje de paniek achterop. Maar dan komt er zoveel op het dek, dan kan er zoveel misgaan. En het gebeurt gelukkig net vaak. Maar het is wel heel spietig om nou te zien dat we dan voorhouden hier zitten te vertellen van oh, we zien in deze wedstrijd, dit wordt mooi, we hebben wat spektakel, dus het wien, een mooie wedstrijdbaan, goede wedstrijdleider, alle ingrediënten binnen. Ja, dan is dit het laatste wat je zien willen. Het schudt er uit, nevens mij dat. Oh, daar weer een Scott. Jedden we weer een Scott. Dat soort de uitstelwijze kinderen die eruit is. Wat even een uitziekje wat alle vlaggen budgetten. Bovenop het startskip staat iemand van de SKS. De reerde bal gaat eruit. Ja, we kennen eens even zien. Want Arjen en Gele die binnen gewoon boppen. Die sjuggen oer het wedstrijdveld. Die sjuggen oer het wetter. Arjen. Voor u is het echt heel lastig om te beoordelen wat er nou correct gebeurd is. Hè? Zeg, wij konden het echt net heel goed zien, hè, Gele? Nee, we zeggen ook met een ervaring. In ieder geval met Huzum en Jereveen. En ja, daarvoor is Kinderen Roos gebeurd geweest. Maar er ben in ieder geval 3 skippen met alles naar beneden. Dan kan je trouwens no correct terug uitstel voor onbepaalde tijd. Ja, heel verstandig. En ja, hopelijk gaat het ook goed op die skip. Ja, want ja, wat zou er gebeuren kunnen? Wat zou er, ja, enig idee? Ja, zeker. De Just ambulanceboord volgens mij is nog bij Snits. Dus ja, dat is die er net voor niks. Dus dat kan best wel heftig zijn wat er aan de hand is. Ja. Ik heb alleen nog maar op speculeren, dus we moeten het even afwachten. Ja, laten we dat vooral net speculeren. Maar nou, ja, uitstel voor onbepaalde tijd. Wat zullen die oren scootjes nou dan, Tinkst? Ja, Bloos op het wetter of net? Ja, ik denk dat de komende 15 minuten zal er even belangrijk zijn. Die zullen nou eerst nog even zielen. En ja, die weten eigenlijk net wat er gebeuren moet. Oké, wij ronden voor eerst af, jongens. We hebben eerst even maar een pauze. En ja, zodra we het weer oppakken, zodra we weer het teken krijgen dat de wedstrijd oppakt wordt, dat we weer een tweede start hebben zullen, dan doen we er even zelfs live en streekjoch verslag van. Maar op dit moment is het denk ik het meest verstandig om er even uit te gaan. Ontaast.
Ja, welkom waarom hier op een Snitselmar. Voor de tweede keer is de wedstrijd uitgesteld. Nou, vanwege alle paniek, onvaringen. We weten in elk geval dat Huzum die is naar binnen te gaan. Die zielt in elk geval net verder. Maar we gaan gauw terug even naar je verslagjouwers op het wetter. Maaike en Gjalt. Want Jim hebben correctie wat er al hier gebeurde. Vertel, wat gebeurde er? Nou, we zitten nog meer dan een hele minuut voor de start. En dan bezieken ze natuurlijk zo'n jongelits in hun positie wat te vinden. We weten dat er een sneer in staat. Dus dan vliegen we erover en dan zien we dat Snits hem langzaam naar de startlinie duwen laat. Natuurlijk zit er wat gong in wat ze hebben. En zal is correct net maar de kop in de wien op een beetje wolde zijn en klaper wordt. En dan zien we niet in Huzum helemaal je beetje startskip bij, maar gong. Komen en die denkt van ja, ik ben wel heel betierd, dus lukt nog bij die startlinie in. Ja, dat zou je zitten kennen, dat zou mogelijk wijze kennen matten als er ruimte is. Maar dan zit je met Saffelgong samen in op Snits en dan zit ze daar al te razen. En dan valt er nog meer uit in plaats van dat er het scootje in de wienen opjaagt. En dus eigenlijk een jonkerenbelezing gaat. En dan veegt er vol op de roefhuchte, de achterkant van de roefhuchte in Snits. Maar omdat er zo volle gong had, stuitte dat scootje natuurlijk dadelijk voort. En daarachter zitten dan Bigelix een Jereveen en een Jennewoord, Maaike. Ja. En daar veegt er dan ik nog eens een keer vol in op. Vol Maar ja, bij de punt, aan de voorkant van Jennewoord. Die nou echt de zeil naar beneden hebben, mooi averij. Maar volle slimmer nog, denk ik, dat Jereveen, zowel Jereveen als Snits, de gele vlaggen omheen loeken. En dat betekent medische hulp. Dus de reddingsbrigade dan zo gauw mogelijk hinnen. We weten op het stuit nog net wat er krijgt onder de hoorn is, aan boord. We weten wel dat beide skippen het wedstrijdwetter verlitten hebben. En ik dat het skip van Snits terug een sleeboord naar Snits lutsen wordt. En daar varen ik nog aardig wat boordjes omheen. En dat is vrij duidelijk dat die het wedstrijdwetter verlitten. Op het startskip, Gjalt, daar hing het nou de witte vlaggen in. ja, de witte vlaggen uitstel van onbepaalde tijd. Je vaart Bigelix, ik natuurlijk wel wat oorlogscootjes varen nou nog om je heen. Die zit ik alle keer wel eens wat te zien van zo, wat is er aan de hand. Ja, misschien had ik net Elsen in het alle keer exact mij kregen vanzelf. Het enige is wat Mike ik al zei, we weten dat er Savisa, ik zie Huzum net meer, dus die zullen denk ik een wedstrijdwetter ik verlitten hebben. Snits is er uitsleept. Janne Woord, die is nevens mij, nou ja, die druwt je nog al wat rond. Die kriegen niet krijgt ik een setje, die zit ik maar aanrijden met de opstekker. Jereveen weet ik eigenlijk net op dit stuit waar die wat bedaard is. Ja, no shock om die had het grutzeil naar beneden, die komt hier van me ik. Voor de wien op de vak deze kant wordt opzien. Ja, het zal eerst even weer inventariseren wijzen wat er al is en wat er bad. Nou ja, en dan maar zien wat ze hier besluiten van de wedstrijdcommissie. Ik zou Saskia Westerhof, die uit de IFK's natuurlijk altijd wedstrijdleider is. Die is nog wedstrijdleider hier op de wedstrijd voor Jereveen hier bij Terhinnen. Ja, die zit ik al eens wat te praten en te doen en in afwachten. Ja, het bloed afwachten denk ik wat er al gebaat is dat ze seintjes weer omkrijgen. En zolang zal die witte vlaggen er denk ik in hangen blijven. Ja, ik denk dat ze inderdaad wachten op wat de rest van de skip meer onder hoorn is. Dat doen wij natuurlijk ik. Dat het weer een levensgevaarlijke situatie was, had mooi duidelijk wezen. Ja, dat zijn Gjalt en Maaike op het wetter. We weten dus nou dat de witte vlaggen erin hangen. En dat betekent dat de wedstrijd uitgesteld is voor onbepaalde tijd. En we weten dus ook dat Snits en Huzum Savisa net verder zullen dit jaar. Zij hebben het wedstrijdwetter verlitten. Wij pakken het pas letter weer op, zodat we het zijn krijgen van de wedstrijdcommissie dat het weer teruggaat. Dan doen wij zelfs weer verslag van die wedstrijd. Maar hoe het precies komt, dat is alweer op dit stuit heel onduidelijk.
Het laatste nieuws is dat om 3 uur dan klinkt aanstaan het 10 minuten skot. En dan krijgen we voor de derde keer de nieuwe startprocedure hier bij Ter Henne. De 4e wedstrijd van het SKS Kampioenschap 2024. Meer dingen die we weten is dat Snits het wedstrijdwetter verlitten heeft. En ook Huzum zogen we net meer onder start verschijnen. En we weten ook dat Jenne Woord het wedstrijdwetter verlitten heeft bij een protestvlagen in het wand. Gilles Tadema. Ja, wat een consternatie alweer. Ja, vreselijk. Zeker als het al die ambulanceboot en politieboot naar Snitsjos, dan hoop ze maar en wens ze maar dat alles goed is daar aan boord. En dat het letsel wat er is net al te ernstig is. Maar dat blijft nog speculeren. En, ja, één ding wat we zeker weten is dat er meestal vervoeren rekken binnen. ja, als zal die net onwezig wezen. Maar en die gang ik best wel mijn gang naar de kant achter de sleepboot doen. Dus nou, nogmaals, hopelijk valt het er wat aan. Ja, ze willen goed verzorgen, dat is het laatste nieuws van de SKS. Maar ja, we hebben iets meer zicht gekregen misschien wat er gebeurd is. Maar Huzum spelen daarin een cruciale rol. Ja, nou, we konden het dan live zien en in de beelden. Herhalingen hebben we net zien. En ik complimenten voor de collega's die het net alles in beeld bracht hebben. Wat wel in beeld wie en wat nu uitzonden is. Maar respect voor iedereen die daar aan boord is bij iedereen. Maar ja, het lijkt erop dat Huzum hoe bakboord de start inveer en ja, daar een onvaring veroorzaakt had. En dat het dan bakboord stuurboord is of Loewijk-Vallei. Ik wil net zeggen dat het Huzum zich fout wie of waar zijn fout, maar dat geeft mij te gauw om daar nou al een schuldige om te wijzen voor die situatie. Nou trouwens klinkt het 10 minuten skot. Het is trouwens wossa van je hebt net samen varang. Je hebt pas varang als je ook varang krijgen hebben. Ja, klopt. Ja. Je kan net de voorrang opeisen. Ik als die in rjocht. Het bloedt altijd wel. Je moet de andere partijen ook wel gelegen niet Jan. En je moet altijd zelf een onvaring voorkomen kennen. En nou ja, waar dat nou voorkomen maakt hier, dat is mij net duidelijk op basis van wat ik zoen. Dus om daar nou een uitspraak te doen, dat geeft mij de 4. Nee, nou doen we dat zeker net. Wat we wel weten is dus dat Snits komt net meer weer waarom. Ek Huzum, die heeft het wedstrijdwetter verlitten. Ja, wat betekent dat nou? Krijg je die dan sowieso 14 punten? Nee, dat hangt van waar dan schuldig werd. Zo. Dan, als er maar averij uitgeeft of mijn ooromstandigheden. Dus ik begreep dat Jenne Woord echt skeer had. Ik kon het skip. Dat er net even gelukkig geen verwonding in is. Je hebt wel de protestvlagen? Ja, en dat zal Snits en Huzum waarschijnlijk ook houden omdat er een aanvaring west is. Dus er zal altijd een protestsituatie weer. Dus die zal er altijd een protest van meidje kennen of een meidje willen. En als er maar skeert er een oor uitkomt, dan zoest ik het gemiddelde krijgen kennen van de wedstrijdreeks die is ziels. Dus als voorbeeld Jenne Woord, die stiet volgens mij op 6,9. Stel die binnen onschuldig en die wordt takken dat zij onschuldig binnen, dan zullen zij het gemiddelde krijgen kennen van de wedstrijden die het zielt binnen. Nou, het gemiddelde van 6,9 is 2,3. Dus zullen die er voor jou 2,3 bij krijgen. Dat klinkt helemaal net zo gek trouwens. Dat hebben ze dus te danken aan die hele goede wedstrijden die zo nooit asield hebben. Ja, maar daarbij komt wel, stel ze krijgen morgen 14 punten, dan telt die 14 ook bij voor het gemiddelde. Dus dan wordt die 2,3 van Joert wordt echt weer hoger, want dan zit ze op 20,9 en dan moet je dan delen door 4, dus dan zit het op 4,12 of zo. Dan wordt die 2,3 weer 4,2. Dus ja, dan gaat het wel wat dubbel op de andere kant uit. Maar dat is op dit moment al je voor secundair belang. Het belangrijkste is, gaat het goed met de mensen. En nou ja, zeker voor die oren, Alverskippen dit er nog binnen. Ja, die moet zich nog wel kleer meidje. En die zijn aan 2 uur op het wetter, want die in 1 uur al ontzielen. Maar deze waarsomstandigheden best wel pittig. Ja, nou, de wind neemt wel wat ouw. En die 5 is er volgens mij wel uit nou. Dus ja, ik dat jou weer een oren-dynamiek bij die Alverskippen. Dan mentaal moet die zich eerst weer voorbereiden. Ik zeker voor de JRV, want die weer bij belutsen. Nou, daar moet ze schakelen. Hij is de tijd nog vooraan. Adrenaline zit er nog wel in, dus dat slaagt het nou wel. Dat besef komt misschien aan na de wedstrijd wel. Dat het wat ze realiseert had, wat ze goed zielen. Dat ze ondanks die omstandigheden dat ze eerst een ervaring hadden, dat ze er toch wel goed uitkomen. De wind neemt wat ouder, dus ja, geven we nog wel uitdreven of geven we net uitdreven. Dus dat is nou met name bij die oren Alvers. Goed, nou ik ben heel benieuwd hoe het nou komt. We zullen voor de derde keer ja, de startprocedure die rint nou. En dan hopen we dat we eindelijk echt los kunnen hier op een Snitsemar bij Ter Henne. We gaan gauw oer naar Geertje en Roelof Bouwmeester. Wij hebben zelfs uitgebreid besjongen van hoe gong dat nou krijgt. We hebben dat ik nice jongen op track and trace en wat gele site en wat jeder. Ja, Gjalt, ik al zei, dat klopt helemaal. Dat hebben wij hier constateren kunnen. Ja, we kennen net zeggen die of die weer fout. Maar het is wel duidelijk dat de scootjes behoorlijk bij elkaar op zitten hebben. Dat er verwonden bij vallen binnen.
nou ja, het wachten is even op bericht door hoe het gaat met die verwoen. En intussen binnen er gewoon alve scootjes die het haar kleermaatje voor de start. Ja, en dan moet ik toch even ronddenken aan Langlien, Roelof, 2000. Toen zielden we hier op een snits maar bij te rennen. En toen ben we starten met 4 scootjes en eindigen met 9 scootjes. Dus het is hier al eens vaker gebeurd dat er een soort scootjes uitvoeren terug of averij of doe in 2000 wie er ik nog eens die het omsloeg. Dat weer doe Ljouwert. Nou, Lemmer hier doe averij, de Jouwer hier doe averij, Grauw hier averij en doe nog Balzet, wat intussen een Akkermwudden is, maar doe nog Balzet, die is doe uit de wedstrijd gaan naar een protest. Dus doe blunder maar nog scootjes hoor. Jood zullen we met alve scootjes. Dit haar alle alve kleermaatje voor de tweede start. Ja, en ondanks dat er nou natuurlijk een hoop gebeurd is, het viel een beetje alsof er dan een soort van tekken over die wedstrijd leidt voort. En we beginnen er op dit moment even vanuit dat het goed gaat met alle bemanningsleden. En dat betekent ook dat wij gewoon nou weer oerschakelen naar de wedstrijd. Ja, ik wil nog één ding zeggen, want we krijgen direct iets terug over de verwoenen op het scootje van Snits. Dat is de skipper zelfs. Jappie Visser, die is verwoenen rekken en die is naar het ziekenhuis gebracht. Hoe slim dat het is, kunnen we net zeggen, maar het is wel duidelijk dat het de skipper is. Dat is ik wel een beetje logisch, want het weer, de omvaring wie op het achterskip. En daar zit de skipper. Dit weer 4 minuten, Scott. Ja, en dan gaat het hut. En dat weten we. En we hebben hartstikke minder situaties zien. Maar we gaan nou wel even een schakelmaatje naar de wedstrijd. Want we zitten nu in de 4 minuten. We gaan met halve scootjes deze wedstrijd aan. De wind liep het inderdaad wat minder. Dus we gaan kijken even in de uitstel die we hier. Ik even hoe de mars aan kunnen. We zeggen een hoop scootjes die het zeil naar beneden hier. Sommigen omdat er averij weer. Maar ook een aantal die een reefje eruit hellen. Dus het liep het inderdaad dat die 4 van Sprutsen dat die er wat uit is. Dat het iets rustiger wordt. Een beetje ruim werd er we krijgen nog wel. Dus de buien binnen nog wel. Maar alve scootjes betekent wel dat er nog wat meer rond is op de startlijnen. Want in principe is 20% van het veld best kwijt. Dus er is wat meer rondte. Ze hadden de startlijnen net verloren. Misschien een beetje skrokken dat ze iets minder risico nemen nou. Ja, als je in principe wit de skippers wat ze dwam hadden. En zeg dit eruit als een hele vervelende samenloop van omstandigheden. Je moet altijd proberen een onvaring te voorkomen. En soms dan is er even zo'n... Hast het gevoel, ik wil eens op de kant als die in je chin komt. Als de rug op in je oude is. En dan denkt oh, ik ga rechts langs. En dan denkt de oren dat ik. En de links langs. En voordat het wist, dan is je strijker op elkaar ouw. En dan is het te let. En waarschijnlijk is zij iets gebeurd. Ja. Ik heb er nou net vol meer aan dan. We zitten nu nog 3 een hele minuut. En dan begint eigenlijk het hele proces weer van... Waar wil je op de start wezen? En dan geven we weer omrekenen. Oké, als ik op de start wezen wil hier, waar moet ik dan een minuut ervoor wezen? Waar moet ik dan 2 minuten ervoor wezen? Dus nu varen de meeste scootjes nog een stuurbord. Uiteindelijk was uw bakbord starten. Uw bakbord starten ga je voorrang. Dus het is eigenlijk net een optie om uw stuurbord te starten. En nu is het even de vraag, waar wil je erin draaien? Wat is het moment dat je uw bakbord leest? In het midden het startskip. En de scootjes, nou, daarbij in de buurt. Hieronder zeggen we de Zuidwesthoeker die een hele romme bocht neemt. Zo neem ik het maar eventjes. Hier is Grauw. De reële tonne is de tonne van de startlijnen. En we zijn hier bij de pin. Het gele boordje, het contraskip zit er vlakbij. Die zocht mooi de meesten op het startskip. Nou, altijd ik met scootjes oerlijnen binnen. Hier ben we aan boord bij het Jerveense scootje. Daar hebben we een camera op staan. Jens Jongsma. Die zei van nog een beetje die kant uit ziet ze, nog een beetje die kant uit. Jens die is degene die het voordek, ja, adviseur op het voordek. En zijn huid Jaap die zit achter op het achterdek bij Sietse Brouwer. Zie ik Harmen Brouwer die het on de vak zit. Nou, de start. Ja, en wat voor Jens in dit geval ik van belang is om te zien waar denken wij dat die orenskippen indraaien. In de vorige start zijn we het al, je wil graag starten maar rond de onder je. Dus je wil voorkomen dat er op het moment van starten een skip heel dicht onder je loopt, want daar ga je les van. Dus als je een gotje onder je gaat kennen bij de start, dat is wat je bereiken wil. Dus ze zeggen ik nou, oké, waar draait een oor in? Waar kunnen wij dicht onder een oorskip, maar is de dreiging net zo groot dat er een onder ons komt? Dus we zien Lemmer hier nou in beeld.
liep het hartstikke mooi, liep het hartstikke vrij. Maar ze ben ik wel een beetje, in mijn beste Fries, een sitting duck. Als in, de kan je van achter komen, die kan er zo onderscoren en dan kies ik je een kant uit. Dus je Sitting duct, een zittende ein? zittende aan, ja, als in, ze lezen een beetje stil daar en ze ben makkelijk om te zitten. Oké. Oh, op die manier, ja. Ja, dus nou zien we het, nou Lemmer, stel nou dat het scootje van Akram een beetje gong maakt en die gaat onder Lemmer lezen, dan had Akram alle rugten en dan kan Lemmer eigenlijk geen kant uit. Dus wat mij betreft is Lemmer hier iets te vier naar voren en ben je daardoor wat kwetsbaar. Nou, je ziet heel mooi die twee de tonsies lezen. En ze lieten de vak wapperen in de wien om maar gong de ruut te krijgen. Oude remje. Ja, en dus dan... het grauwste scootje wat heel duidelijk voorkeur hier in zijn vorige start ik al om als onderste te starten. Dus voor u is dat helemaal boven in beeld. Dat hier in zijn krek ik. Hier zien we dat heel mooi in beeld. En die had nou ik een heel soort romte onder hun. Dus die kan zelf bepalen wat het moment is dat ze omgaan. Ze moet even achterom zien dat de hele man is. Misschien daar een bedreiging. Die komt wat te let. Maar dat is een mooie positie. Wat ik krijg alleen maar zei, liep het net te gebeuren. Want er is net iemand die hun omvalt. Dus vooral ook nog niks aan de hand. Maar nou een hele minuut te gaan voor hun. Langwaar komt mijn vierste volle gong. Dat gaat net werken, die gaat te betiert starten. Maar we concentreren dus even op die oren, want dit wordt waarschijnlijk dan een individuele valse start dat Langwaar wat te betiert is. En misschien... Nog 10 seconden. Ja, nee, dat is het toch weer wat te gretig. Misschien we toch weer dat kuddegedrag. Heel Langwaar, die komt vol gas de oren wel net achter. Blauwe Zuidwesthoeken erachteraan. De Akram kwam eraan. Jereveen maakt allemaal mooi. En dan binnen toch weer 4 of 5 scootjes die te betiert winnen. Ik weet net als op het skip identificeren kon wie het wien, dan is het een individuele valse start. Als ze kennen van het wie alleen nog Langwaar en het wie alleen nog de Zuidwesthoeken, maar het liep erop dat het te volle wien en dat het toch weer een algehele valse start wordt. De reerde bal hing het er al in. Ja, ongeldige start. De reerde bal. Zo werd het een hele lange midje. Hele lange midje, ja. En het is voor de meesten thuis bij het scootjesielen gebeurt dit net zo vaak. Maar we gaan ook wel even een beetje tieren. Het is misschien wel leuk om te vertellen dat dit eigenlijk bij het Olympische ziel, waar ik natuurlijk een soort bij West binnen, ik als coach van Marit word, dat dit eigenlijk heel vaak voorkomt. Want dan starten we maar 50 boordjes tegelijk. En dan hebben we best vaak een valse start. En omdat we bij 50 lietse boordjes binnen, hebben ik heel vaak een algemene valse start. Omdat ze dan zeggen, ja, we kennen net zien wie het is. Nee. En wat ze dan op een gegeven moment doen, en dat heeft misschien nou ik wat van, dan hingen ze de zwarte vlag erbij. En dan zeggen we, hey, we konden net precies zien wie al te betierd winnen, maar we gaan jongen die en die, je mag net meer mooi dan. Klaar, gebeurt. De rest weten we net. Een zwarte vlaggen kennen ze hier bij de SKS net. Oké. Ze kennen hier wel de gele vlaggen mooi in het midden, een zwarte stip. Wij nemen dat altijd de Japanner, maar het is de vlaggen dat je net meer boeten ommast als je vals bent. Ja, dus die straf is eigenlijk een beetje lichter. Ja. Want het gaat er dan om dat in de laatste minuut voor de start net meer door de lijn moest. Precies. En in dit geval zou ze dan boeten ommatten. Ja. En bij de zwarte vlag zou ze dan voort naar Hoers kennen. Des eruit. De zwarte vlag kennen ze bij de IFKS wel, maar bij de SKS net. Maar we kennen ik weer eventjes naar Arienta. Ja, Gilles, dat wordt een lange midje. Ja, zo, zeker een lange midje. Zeker voor die bemanningen. Want zeker als je start, dan is het vaak een remje. Want dan moest je even wachten op het goede moment om weer zielen te gaan. Dus dan moest zeilers helemaal uit en dan moesten we helemaal binnenloeken. En een beetje vieren en we helemaal binnenloeken. Dus ja, dat zijn wel intervaltrainingen. Ja. Dus dat hebben ze nog wel een paar keer gedaan. Maar kan deze situatie heel specifiek nou vooral terug Langwaar? Want ja, die komt er maar in neergongen. En dan zou je het al, kuddegedrag, Roelof zei het niet correct. Dan denken die oren van, ja, misschien is mijn klokje wel stikken en ik maak hem maar achterom. Ja, nou, ik weet niet dat het klokje steken is, maar er zie je wel mij. En ja, Langwaar en Zuidwest ook een Sjoster, die gang met name vrij betiert door de startlijn. En ja, die zielen in mijn optiek met name voor een dagoverwinning. Dus die zielen gewoon alles of niks. En dan Sjost gewoon die het echt voor het klassement zielen. Die ben iets behoudener, die wil gewoon een degelijke start gaan. Die wil gewoon zielen en gas geven. Ja, jammer voor de CD dat het nog weer mislukt. Ja, nou, echt voor de meesten thuis een cruciale vraag. Hoe lang kan dit er ook in? Ja, volgens mij kan dit oneindig trokken in. Oneindig? Er is alleen nog, volgens mij moet er een start zijn of een aandacht zijn wijzen voor 4, 5. Het zal vast in de reglementen staan.
Maar dat zit aardig op in die tijd. Ja, maar goed, in principe kunnen het dus oneindig terug in, maar het zou toch mooi wezen dat we nou echt eens een keer echt losgaan kunnen. En dat ze gewoon, als het redelijk overzichtelijk is, dat ze gewoon individueel voor omroepen kunnen. Ja, nou, dat weet volgens mij nog net. Maar zoals je zei, van het startskip hebben ze maar in je zicht. En wij konden krijg mooi van met de drone bekend. En dan is er van boven niks in. Die beelden hebben ze op het startskip en op het contraskip net. Dus zij moeten het echt van wat zij 1D, 2D zien kennen. Nou ja, en als dat net hoe schenk is, dus je was het net in de uitgooien of in je zielen letten die het net vals is. Of in de uitgooien die net een vals start heeft. Het moet wel een eerlijke wedstrijd wezen. Dat is wat Saskia het wandel. Ja, nou, het zou dus niet kijken het verschil tussen de klassementskanonnen en de scootjes die het voor een duiwinning gingen. Ik kan me iets indenken dat een Grauw, een Jereveen, Ljouwert, dat die op een gegeven moment echt iets hebben van, nou, wat ben het voor amateurs? Nee, dat net. Maar die zullen wel voor het klassement en die wil gewoon die wedstrijd zielen. Ja, die horen ik wel. Maar ja, had die nou 12 of 10 of 9 worden, ja, of 8 of Sander, dat maakt het op zich net veel uit. Dat maakt het voor de klassementsteams wel uit. En dat ben er in mijn optiek nog 8. Ja. Goed, nou ja, we gaan weer stadig on. Ja, het wordt natuurlijk weer eventjes. Hoe lang wordt het straks meestal? Ja, meestal is het, op een gegeven moment gaat die rede bal naar beneden. En dan is er nog een minuut en volgens mij krijg je dan nog 4 minuten. Nou, nog 4 minuten. Maar eerst is het wachten tot die rede bal nu onder een takje in is. Laten we eventjes zien onderin het skip bij Roelof Bouwmeester en bij Geertje de Vries. Hoor je hem met wat vol, jongens? Ja, wij horen het je vol. We hebben dropjes en we hebben drinken. Dus dat komt helemaal goed. We zeggen dat de gele vlag met de zwarte stip in het midden, weet ik het schrek al hier, dat die in het wand is. Dus de boetenomregel is van toepassing. En dat betekent dat als een scootje over de startlijnen is, dan moet hij boeten dus boeten de tonsjes om, moet hij weer naar achter de startlijnen. Wat je oors nog wel eens zeggen is dat een scootje over de lijnen is en dan liet hem weer even dippen, zeggen we dan dipst weer onder de startlijnen. Maar dat mag dus net meer, dan moet nou continu van nou moet achter die startlijnen blijven. En als er oorheen is, dan moet boeten om weer naar achter die startlijnen ta. Nou ja. Ja, en het gaat dan specifiek om de laatste minuut voor de start. Ja, daar gaat het om. Dan moet je net meer net meer aan de bovenkant van de lijn. Nee. Je bent weer onboord van het Jereveense scootje. De man die had ik alweer op maatje voor de 4e keer starten. En dat ligt het me. Ik dreig, Roelof, door hier het secret over dat het bij hem, bij Olympische wedstrijden, heel vaak gebeurt dat er vals starten wordt. Maar hoe houdt die concentratie zo lang vast? Ja, hier kom ik eigenlijk weer waarom op het verhaal van Stokrek hier is hoe het trainen in het voorseizoen. Wij op trainen bij routines. Dus je weet gewoon, oké, het is nog 4 minuten tot de start, waar willen we wezen? Wie moet het tiert houden? Oké, wie had het tiert? We willen even zien welke kant van de lijn goed is. Oké, wie doet dat? We willen misschien nog even een lietstukje instellen. Oké, door we. Wel uit de bovenste tonnen. Dus je hebt je routines en die beginnen gewoon weer vooraan. En dat je die routines scherp hebt, dan kost het ik net zoveel energie. Wel fysiek, wel voor de mensen die de scoren van matten uiteraard. Maar mentaal volle minder. Want dan is het gewoon, oké, 4 minuten, hier mag wezen. 4 minuten, hier mag wezen. En dat je dat weet, het is net helemaal lopende bandwerk. Daarvoor gaat het, maar dan weet je zeker dat je alle vragen stellen die je stellen moet in de voorbereiding. Nou, ze hebben in elk geval van de middag al 3 keer oefening kennen. Ze weten nou exact wat ze wezen matten. Nou, het is wel opvallend. Want we gaan nou de laatste 2 starts. Natuurlijk zie ik in zo'n start altijd een beetje maar even naar de klassementskandidaten. Waar bezig. En terecht, aan het begin van de middag zei ik al, je ziet je koor nou net op, daar is het vierste betierd voor. Maar ik wil toch een beetje zien waar ze zeggen. En Grauw heeft duidelijk voorkeur voor de onderkant elke keer. Ja, als we nou zeggen, Grauw luidt nou Bob in. Ja, maar wat ik van Grauw specifiek wel mooi vind, en ik ben me er bewust van dat ik heel vaak over hun praat nou de laatste tijd. Dus dat is net... Omdat ze die een favoriet net per se favoriet, maar gewoon omdat ze heel dominant binnen. En ik vind het leuk om daar een beetje taalachting op te gaan. Wat zij dan zo goed doen. Was bij hun heel goed schenkist, is dat hetgene wat ze willen, blijkt heel duidelijk uit hun acties. Dus ik kan naar dat scootje zien en denken, ja, ik snap wat ze daar onboord betocht hebben. En dat wil je graag zien. Want dominant gedrag. Wij starten hier. En nou, ze gaan net onderin starten, ze willen bij het skip. En we sjuggen het voort. En dat is mooi om te zien. Dat zo'n skip... letterlijk uitstraalt van wij ben hier de baas. Wij weten waar we wezen willen. Dit is het 1 minuten zijn, denk ik.
Dat weer toeten van 1 minuut, ja. Ja. Dus je duidelijk lang waar. Voorkeur voor de onderkant. En nu Heerenveen. maaien ze dus net Ja. meer hoe die start. Nee, en wel zorg dat ze iets meer afstand houden. Er is iets meer voorkeur nou voor de boppenkant van de line. Alle scootjes, ondanks dat er een heel soort rond is op de lijn, kiezen voor de hegere kant. Dat kan wezen omdat de windkrek wat naar rechtskift is. Hier zien we fantastisch beeld. Hè. Er wordt al een beetje gong maken. Heerenveen maakt het al vaart. Dat is al best betierd. Maar die hadden rond te derken. Dus Langwaar en Heerenveen die zullen mooi volle gang over de lijn gaan. Terwijl Grauw hier bovenin, die loopt een beetje in de wachtkamer. Dat is misschien geen gotje. Die mag voor de Zuidwesthoek al langs. Als ze dat net redden en de Zuidwesthoek al een beetje leven, zeg ik, dan komen ze erbij. Maar dat wie een gevaarlijke positie waar ze zichzelf in lijn Lijkt het gaan. nou goed te gaan? Ja, maar er is geen rondte tussen Lemmer en dat skip. Maar nog 10 seconden te gaan, wordt dat heel krap. Als Lemmer erdoor dicht horen kan, is dit een foutje voor een van onze kampioenskandidaten. Daar is het startschot. Ja, duidelijk geen valse start, maar is daar rondte voor Grauw? Kan die daar tussen terug? En Grauw daar bij die tonnendel? Nee. Nee, die zit op de tonnen. Grauw zit op de tonnen, zit ik heel dicht zien alleen maar om. Dit is een zeldzame fout ik roep het hier de hele tijd, ze mooiste met fouten. Dit is een hele grote fout. Zuidwesthoeken helpt hem net. Grauw, Zuidwesthoek, hele mannen, hele slechte start. En ondertussen de Jouweren, de Heerenveen, Akkeren en Jout. Heel mooi vooral de Jouweren op een hele mooie positie op dit moment. Wat mij betreft het initiatief in deze start voor Jouweren. Hier zijn we bij Heerenveen. Ik heb een hele mooie start bij de pin. Zie het Heerenveen. En maak het eerst een lange bakboordslag. Nou, Zuidwesthoeken en Grauw, die moeten opnieuw starten. Die moeten nog een keer om die tonnen heen en dan hoe de startlijnen. Ja, en dit kost een hoop tijd en dit wordt het lang. En dan is het zelfs voor een scootje als Grauw, wordt dit een hele drege opgave om hiervan waarom te komen. Maar laten we eens even concentreren op de mensen die wel goed voor het winnen. Jouweren wie goed voor het, Heerenveen wie goed voor het. En het is inmiddels een oerlijn, maar Gele zei het in de voorbespreking heel duidelijk. Mooie start op bakboord, hartstikke mooi. Maar daarna mag de stuurboord naar de lijn. Dus hier zien we, mooie start op bakboord voor Heerenveen. Dat is het tweede scootje van boven, dus helemaal onderin, helemaal bovenin het scherm, ik zei ze, luidt lang waar. En dan Heerenveen, die rent er een beetje uit. Boven hun Akkeren en hier vooraan in beeld Jouweren. En daar weer boven Lemmer, maar daar is hem misschien wel voorlangs. Dit beeld kerst ik mooi zien hoe scheef wat het gaat. Gaat nog lang net te scheef. Op deze wijze hebben ze nog een mooie gong. Maar de mensen die daar aan de lege kant zitten, die bewaren niet. Nou, hier kiest, dit is de hele mannen. Wat zijn die kiest voor de stoelbootslag, die ziet het vrije wetter op. De vrije wien. Ja, ik een beetje gedwongen, hè, want ze lijnen onder de zuil van de oren. Dus dan wat zie je dan? Want zie je er achteroren of net? En nu hebben ze nog een kans omdat ze straks op bakboord bij die bovenste tonnen komen. Maar ze gaan de room achterlangs. En ja, echt een onval op de middenmoot. En het is een beetje een gek beeld, want het ziet eruit als een lietse middenmoot. En ja, hier hebben we de grote verliezers van deze start. Grauw en Zuidwesthoeken, die moesten weer om. Dat wordt lang, het weer een grote bocht weer om. Ja, en die beginnen no-pas. Zuidwesthoeken gaat no-pas door de startlijnen, terwijl we ondertussen nog 3,5 minuut bezig zijn. Ja. Boppen in draait Langwaar nou. Die gaat om. En komt dan hoe stuurboord bij Heerenveen. En dan is het aardig om te zien van Mats achter Heerenveen del. Ja, des Mats achter Heerenveen del. Ja, het wordt spannender tussen Heerenveen en Jouweren. Als Heerenveen door de wing gaat, kan die in eerste instantie van Akkerendel. Want ze komen in de buurt van de leelijn. Dus ze willen. En de leelijn is de line die ze zielen kennen. Dat ze net meer door de wing hoeven. En het lijkt erop dat ze daar voorlangs kunnen. Dus ze gaan gaan no door de wing. en kiezen dan ik voor Jouwerendel. Want dat spant erom. En ook binnen de mensen die hier boven live zitten te zien. Want wij zullen dit maar een beetje vertraging. Die denken, wat praat hij hem nou? Ze binnen er al voorlangs waarschijnlijk. Maar voor u is wat wij hier op het scherm zien, kind dat krijg wel, krijg net. Ja, en dat liep te gaan. En dan is dit. Oeh, en wat gebeurt er mooi Langwaar? Ja, Langwaar hellen dat net. Hier voorrang Jamaten is een bakboord stuurboord met Akkeren. Ja. Ze gokken erop dat Akkeren door de wing gaat, maar die doet dat net. Nee. Ja, en dat is precies waar het in de voorbespreking wil gaan. Als er hoe stuurboord langs is, mag er voorlangs kennen. Want oorspronkelijk stroomt hij aan. Heerenveen, perfecte start. Kind daar voorlangs. Langwaar. Iets minder perfect. Misschien ik wel iets minder snelheid. Kinder krijgt net voorlangs en dan wordt het joer. En hier zien we naar de nummer 1. Net alleen nog virtueel, maar ik denk bij de eerste tonnen Jouweren mijn aansluiting en Akkeren. Het is die verzezing al. Leidt er ik weer keurig bij.
ondanks dat lemmer wat er let weer bij de start, komen ze hier toch nog heel aardig. Eerst bij Langwaar uit. Ze lezen bakboord. Wat er achterdeel? Nee, die gaat door de wien. Die gaat door de wien, Langwaar gaat door de wien. En wat doet Ljout? Gaat hij er dan voorlangs? Kokt hij erop? Ja, die redden dat. Ljout wordt nog een beetje sparren, terwijl dat Langwaar ertussen zit. Dat is een soort van de buffer, waar Ljout eigenlijk jocht uit kan. En dan zien ze achter lemmer langs batten. Nou, hoe komt het nou, mooi Langwaar en Ljouwert? Langwaar light bakboord. Spant erom. Dit spant erom. Ja, nou maat Langwaar die draait nog een keer. Ja. Je kent er een protestvlag Je van kent er loeken. een protestvlag van loeken, ja. Je kent er een protestvlag van loeken. En Langwaar weet je sowieso de dupe. Hè? Want die hier een soort gongenstuur wordt die mat draaien omdat ze een bakboordstuur wordt hebben bij lemmer. En dat kost snelheid. Dan hij al net zijn volle gang meer. Mat je nog een keer draaien, helemaal geen snelheid meer. Hij je ik nog Ljout in net aan de kant gaat. Op Langwaar is op dit moment, ondanks een goede start, echt even het kind van de rekening. Ja, absoluut. Heerenveen, Jouweren en Akkeren. Dat lijkt de top 3 te wijzen. Maar we mat nog om die bopperste tonnen heen. We zitten nog in het cruiserek. Heerenveen gaat er nou omheen. Heerenveen pakt het eerste plak. Maar de Jouwer als het ware. En daar vlak achter Akkeren. Ja, 3 scootjes, maar een goede start. 3 scootjes die goed bij de eerste tonnen komen. Er komt wat zijn, hè, die het al heel betiet van die stuurboordslag keert. Die komt er dan toch heel mooi bij, hè? Ja, en die komen erbij omdat die oren zo langzaam weer. Die haalkoers, jongen, die moesten wat inhouden. En alleen maar redt het krek op. Dus die is hier vrij. Drachten net. Nee, Drachten net. Die houdt hem heeg. Wat zijn doet dit redelijk sportief. Want ze zetten net helemaal Nee, terug. dat hier ken. Dat hier ken. En dan dwingen ze Drachten helemaal terug de winst. Ze hier misschien iets langer terugmaten om de gonger iets meer uit te halen bij Drachten. Want nu kan Drachten mooi vallen en zielen ze de voortoer hinnen. Dus het is altijd een beetje een... Dit is correct te sportief, want je hebt er zelf de dupe van. Ja. Ze gaan iets langer trok in, want daar heen ze jocht op. En dan heen ze Drachten net helemaal terug de wien hoeven te dwingen wat mij betreft. Maar wel even zeker weten dat je ervoor zit. Ze zit natuurlijk nog wel aan de binnenkant, dus bij de spreader aan. Ze wel als eerste deel aan kunnen, maar ze hadden nou iets te volle les van Drachten. Ja. Dan Ljouwert en de Zwam. Ja, en dan is de hele mannen die eigenlijk dit groepje afsluit. En dan is het wachten op de Zuidwesthoeken en op Grauw. Die waarom moesten bij de start en echt 4 achterlezen. En dan mis je toch in dit shot een beetje de orentraaie scootjes. Hè? Het viel gewoon liets. Ja, het is net viel opvuld. echt liets. Ik zit ook al te tellen van, oh ja, maar ik ben er al. Want Grauw, de hele mannen gaat nou om tonnen. En dan komt er achterom Grauw en de Zuidwesthoek nog. En Zuidwesthoek het keersen van de stuurboordslaat. Dus die komt nou dadelijk bakboord op die tonnen aan. En Grauw die laat je de stuurboord. Dus ja, nou, Grauw redt het nog wel. Dat redt Grauw. Dan wordt Grauw dus gaat als het zien om de tonnen en de Zuidwesthoek als halfde. En dan hebben ze alle keer. 1 Heerenveen, 2 de Jouwer, 3 Akkeren, 4 Lemmer, 5 Drachten, 6 wat zijn. 7 Ljouwert, 8 Langwaar, 9 de hele maand, 10 Grauw en 11 Zuidwesthoeken. Nou, Ja, dit is een prachtig beeld. Zo voor de wien. Just de witte strepen die stoppen het wettersjes. Dat zijn een beetje de skoemkopjes die maar de wien mooi waaien. Dat is precies de wienrichting. En nu begint al de keuze voor de scootjes. Of we straks die beruchte linkergate of rechtergate nemen. ja. We zitten nog even waarom naar de start, want die start is toch wel, die wordt toch wel heel bepalend. Laten we nog even de beelden zien van de start voordat we dadelijk bij de gate binnen. Hier is de start. We zien heel duidelijk al dat Grauw, die maakt het wel gong onder bij het startskip. Maar daar loopt Lemmer. En Ja. Lemmer die houdt het door dicht. Ja, en ze mooi daar ik net tussen. Hè. Dat is de Nee. indringstart wordt het wel naam in de
in de volksmond. Er is geen rondte, alleen maar hoe er is geen rondte te Jan. En Grauw kiest er hier wel voor ter jochte om een oorvaring te vermijden. Dus ze zetten hem net op Lemmer maar op die tonnen. Dat is de terechte keuze natuurlijk, want anders dan had je alle gevolgen van dien. Ze konden er ook net meer achter deel. We kunnen je van zeggen dat Grauw gewoon te laat reageerd had op het feit dat er geen gotje kwam bij het startskip. Nee, precies. En Heerenveen, nou, die is ik als eerste om die bopperste tonnen kwam. Dat wie dadelijk al duidelijk dat die een hele mooie start hier. Ja, we hebben 4 scootjes maar een goede start. Langwaar, Heerenveen, Jouweren en Akrem. In de voorste lijn. En Langwaar kwam Krek wat snel hier te kwad. Of die hadden Krek net helemaal de wind lekker gewoon links. Die kwam uiteindelijk in de problemen terecht. Maar voor die orentraaien had dat zeker uitbetellen. En die ben ik echt los. Hè. Je ziet, ja, dit is een fantastisch beeld. Prachtig. De voorste traaien had nergens last van. Heerenveen kiest de linkergate. Jouweren kiest voor de rechtergate. En Akrem die twijfelt nog. Akrem die twijfelt nog, die moet sowieso bij Ian aansluiten. Het is wel mooi, want als we geen gate hebben hier de Ian nou op de oren wachtje matten. En dan hier ze alles achter elkaar houden. En ook hier ze gewoon precies tegelijk om die onderste tonnen heen. Ja, hier is het fantastisch. Het is prachtig mooi. Heerenveen lijkt nog correct een paar seconden voor. Ja, en wat we hier ook heel mooi zeggen, zijn de donkere plakken op wetten. Dus als we nou even zeggen op de rechterkant van het scherm, daar is het hartstikke donker. Donkerder dan aan de linkerkant. Wat betekent dat Jouwer hier nooit meer windtas hield. Betekent dat ik dat ze voort hier een verschil maatje? Nee, dat net per se. Want we zijn al, aan de overkant van de baan zit ik meer dan genoeg wind. De shirt on board bij Heerenveen, maar het zou het werken worden. Ja, dat is meer dan genoeg wind aan alle kanten. Maar het is wel te zien op het wetter. En in dat drone shot is dat vaak fantastisch. Ja. Hier bij Heerenveen op boord. Dit nou dus weer in het cruiserek zitten. En de rest zit nog in het voorwieserrek. Heel goed zien aan die sound die het wiet uitstenen. Ik het wel dat Grauw al de aansluiting vond heeft. Ja, en bij de aansluiting te vinden is vooral hier dit laatste stuk. Want hier met die 1, 2, 3, 4, 5 scootjes. Het grote voordeel is, ook voor de veiligheid, dat ze nou om 2 ton kunnen en net om 1 hoeven. Dus er hoeven maar 3 aan elke kant. Maar ze moet je toch even op elkaar wachten. Dat remmen even een beetje jou. Maar dan zie je wel dat jou het nou al om de tonnen draait. En jou het gong als zonde om de bopperste tonnen. Dus die heeft wel wat plakjes in hellen. Lemmer wat zijn drachten. Ja, en aan de andere kant Lemmer wat zijn drachten. Alle 3 net zo'n fantastische tonnen rond. Ik zei, je ziet het, je volle on de wind langs die tonnen. Ze hebben hier gewoon wat te let. Die scoort maar dicht. Ik weet dat het zwier is. Ik weet dat ze het al 4 keer in. Je hoort 4 keer in, maar die scoort maar dicht. En hier zit ze ik weer in elkaar drachten. Wat zijn. Ja. Ik weer een protestsituatie. Het is een gevolg van net een ideale boeironding. En dit is koren op de molen voor het Grauwste scootje. Wat hier een fantastische kans krijgt om die 3 scootjes, Lemmer, wat zijn drachten en de hele mannen, om die in een rondje in te hellen. Dus we hebben gekregen bij de eerste tonnen zijn van nou, die lezen heel lang achter. Gaan ze hier de aansluiting en hoe is er net raar van op te zien dat ze bij de volgende tonnen de eerste 2 traienplakjes weer te pakken gaan. Voorlopig de eerste treien, Heerenveen, Akrem en Jouweren, die ben wel echt uit het zicht. Ja, die rennen er echt uit. En Grauw het de aansluiting vond en Zuidwesthoeken luidt echt op het all of the plak. Ik zou haast zeggen 14 plak, maar ja, dat hebben we het net, het all of the plak. En Zuidwesthoeken het ik absoluut nog net de aansluiting vond. Nou, hier zien we hoe mooi als ze hier in dat cruiserek zielen. De man van Heerenveen. Dit zal ik het in elk geval wel de volle concentratie er weer bij hen na dat akelige begin van de middag. Ja, en wat we hier ook heel mooi zeggen, Heerenveen helemaal links, maar er is een heel soort romte. Want de ene begint bij de onderste tonnen op bakboord en die vaart 2 minuten lang naar de linkerkant van de baan. De oren begint bij de onderste tonnen op stuurboord, Jouwer in dit geval, die vaart helemaal naar de rechterkant van de baan. Dus ze zijn heel 4 uit elkaar. En dat betekent, als er maar een lietse verhoring van de wind is, dat een hele grote impact heeft op het verschil. Ja. Man van wat zijn. En vrouw. Zit ik een vrouw aan boord. En dat is de dochter van de skipper, Noah. Noah van der Meulen.
Die zit aan boord bij wat zijn. En er binnen wel meer scootjes, ja, dat een vrouw aan boord zit. Maar bij de IFK's juist dat meer. Dit is weer Heerenveen. Ja, dus Heerenveen die leidt naar het stuurboord. Die kan de eerste tonnen aanzielen. Hier zien we dat heel mooi. Dus die gaan maar één keer door de wien op die ton houden. We zien nog steeds heel mooi de witte streep en die donkere plakken. Wat betekent dat er extra wien, hudde vlagen komen. Maar het jouwste scootje zit er net zo 4 achter. Die draait nou zijn beeld. Daar zien we ze. Ja, en dit scheelt net zo volle. Dit is nog te besjen wie er als eerste of als tweede bij de bovenste tonnen komt. Dit maakt het mooi, hè? Zo'n strijd. Je hebt verschillende tactische keuzes en dat is waar het beste uitkomt. Akkerop zit er ook nog heel mooi bij. Die het echt tussen die treien water dadelijk als eerste om de bovenste tonnen komt. En voor alle mensen die het wat letter inskekelen en denken van hé, ben we nog net onder de finish staan? Nee, we zijn nog net onder de finish staan. Want we zijn volle letter begonnen, een oeren letter begonnen. Omdat de eerste 2 starts van de midden die gingen mis. En vooral die tweede start die ging valikant mis. Er waren verschillende ervaringen tussen Huzum, die het en bij Jennewoud opziet, en bij Snits opziet, en bij Heerenveen opziet. En het gevolg is dat 3 scootjes de wedstrijd verlitten hebben. Huzum is uit de wedstrijd. Snits is uit de wedstrijd en Jennewoud is uit de wedstrijd. Jennewoud met een protestvlaggen, dus die tekent ik protest aan. En de wien ik verwonnen bij Snits is de skipper verwonnen rekken. Jappie Visser van Snits, die is naar het ziekenhuis gebracht. Als bekend is hoe het met hem is, dan zullen we dat zeker melden, maar dat weten we op dit stuit nog niet. Nou, dat eventjes oer jeder van een midje. We binnen dus een oerenletter starten met al de scootjes. Eerst nog weer een valse start en daarna de tweede start om 3 uur heen wie bolboord. En dus zitten we nu midden in de wedstrijd in het tweede cruiserek. naar de heeste tonneta. Ze krijgt Heerenveen Varon. Nou pakt de Jouwer Heerenveen. Ja, Jouwer gaat er voor langs, maar die mat nog door de wien. Dus Heerenveen die komt maar een heel soort gong en die zal daar onder tros zitten. En die zal nog steeds de leiding houden, denk ik. Maar dit is een eerste vastschoringsschot wezen van de Jouwer. Dat ze steeds bekend het had. Dus als Heerenveen je mag genoeg gong die tonnen oor in de kin. Dan kun ze misschien nog krijgen die koppositie behouden. Ondanks dat ik steeds maar dat Jouwer wel heel snel op gong komt. Dus misschien als gelijk is dit inderdaad de eerste verhoring. Het lijkt erop dat Heerenveen het redt. Ze zullen de Jouwer hier nog krek achterin horen. Maar dit moet een eerste teken op de wand wezen. Via dit de rechterkant van de baan die zo snel is, had Jouwer misschien wel iets voordeeltje, maar snelheid. Het volgende rondje weten we meer. Maar we kunnen wel stellen dat deze strijd is nog net uitstreden hier. En we weten dat de Jouwer na oude sneun op grauw een bijnaam kregen het. Hè? Rinus de Racer. Het juiste scootje rent gewoon heel hut. Het ik al blikken hier in de voorwedstrijden van dit seizoen. En we hebben het al een paar keer benoemd dat die Jouwer, Rinus de Jong, die had een naaie adviseur naast hem zitten. En dat is een heel betoefd scootje. Skipper. Bindkramer. En Rinus die zei zelfs die kent Foefkes, daar hier ik nog nooit van jet. Dus die twee die hebben elkaar vonden erin. Akkerum gaat nou eens strijden om de tonnen. Het wat achterstaan op Roen in dit cruiserek. Heerenveen en de Jouwer die strijden om het eerste plakje. Ja, en Lemmer die gaat er als vierde Roen komt, maar daarachter ontstaat een groepje met Drachten, Grauw, Langwaar, Ljout en misschien ik nog wel wat zijn, wat heel dicht op elkaar luidt en daar is nog een heel soort te hellen. Dus je Ljout toe bakboord, die zal er nog wel voorkomen, maar Grauw is wel in een rondje alweer van die 100 meter achterstand waarom kwam in dat middengroepje, laten we het zo maar even nemen. Grauw docht alweer heel normaal in die middenmoord. Lemmer nou als vierde om het tonnen. En daarachter, ja. Ljout. Gokik. Ja, en dat gebeurde bij de onderste tonnen. En toen zeiden ze al terug van, die ben al wat naar voren kwam. Maar de scootjes die daar een minder tonnenronding had, dat juist dan letten. Dat kost het dan 100 meter. Nou ja, 100 meter is misschien wat 40 tot 50 meter. En die hellen net samen meer in. Want de wien is best stabiel maar.
En die meters die betellen hier. Dus dat is de reden dat Ljout zo makkelijk voorkomt. Dat is de reden dat Grauw er weer bij komt. Je wil zuinig wezen op je meters. Je wil gewoon netjes de baan doen. Terwijl we hier nog in bakbord stoerbord zitten te zien. Ja. King Grauw daar voorlangs. Hier ze dat redden. Ze houden hem in ieder geval heel heeg. Wat zijn draait was Kima Konst direct voorlangs. Grauw moet een beetje omzielen. Dus die moet hem heeg houden. Maar die zal nog maar een heel soort gong afvallen en erover heen. Ja, het is al om de tonnen. En dan denk ik dat Grauw dadelijk het 6e plakje pakt. En dan na Sam in een start, waarbij ze opnieuw starten moesten. Honderden meters achter staan hier. En dan toch gewoon weer in de middenmoot op het 6e plakje. Tja. Ja, en wat het vervelende is, het is net vervelend, maar wat het vervelende is dit bedoel ik helemaal niet denigreren, maar ze doen niks bijzonders. Het enige wat ze dienen hebben is gewoon netjes die baan rond. Goeie ondertonnenronding, wat tiertezuilen erbij, de leyline goed. Dus heel degelijk. De reden dat ze dit zo makkelijk, zo snel inhellen haar, is omdat er te volle foutjes maken werden. Er worden meters voortjoen bij, vooral bij die gate nou. En dat vind ik zonde om te zien, want daar kun je gewoon op oefenen. Er is best een soort romte. Het is net zo druk. En nou wat ik weet, hier lang waar. Die Santonne krijgt net hellet. En dan gaat het traag eromheen. En dat klappert. En dit kost gewoon 50 meter. En dit gebeurt net bij de kampioenskandidaten. En die 50 meter, ja, die hellest ergens oors net meer in. De Zuidwesthoeker die gaat twakken zijn hut. En voordat zo'n skip dan weer op gong is. En ik weet dat dat wat negatief klinkt. Maar ik denk, nee, focus nou op die simpele ding. De bocht om, kun je gewoon oefenen. Om een boei heen kun je gewoon oefenen. Rjocht uitsturen kun je gewoon oefenen. Dat hoeft net mis te gaan. En dat een keer misgaat op die nauwe wetters, omdat er even hectiek is en er is even een romte. Allah, kan een keer gebeuren. Maar hier, mooi een gate, mooi saffolle tiert, vind ik dat eigenlijk dat net gebeuren moet. Daar is net een excuus voor wat mij betreft. Nee, de Zuidwesthoeker die het toch ik weer aansluiting vond. Zuidwesthoeker moest ik opnieuw starten, maar zit nu op de kont van Langwar. Dus zit ik weer in het veld. En dit zijn de beelden van het Jereveense scootje. Dat nog even wat verloren wordt. Want het grutzaal zal ik het wel. Ja, ze zijn al haast bij de gate. Ja. Het lijkt van dit beeld dat de linkergate, nou in beeld de linkergate iets gunstiger luidt. Dus dat die bij de jouwer natuurlijk iets gunstiger luidt. Dat betekent natuurlijk een beetje maar die drone die er samen heen draait. Ik moet zeggen dat het scootje van Akram, ik wil een heel mooie aansluiting had hier. Ja, dan zei het al in de podcast van de week. Het verrast hij net, het verrast mij wel een beetje. Want maar dit soort omstandigheden zoek ik voort opschreeuwen, Jereveen en Jouweren. Ja. Helemaal niet onverwacht. Maar ik je Akram net zo snel op mijn lijstje zetten. Ja, daar was de inside information. Ik weet het. Vooruitziende blik. Ja. Ja, daarom is het maar goed dat we hier machine 2 aan zitten. Ja. En dit is gewoon een herhaling van het vorige rondje. Sardien ze krijg ik. Maar Jouweren liek het ietsje voor te lezen, ja? Ja, die tonnen die lieken er iets beetje dichterbij. Ja, Jouweren gaat toch. Die heeft nou de tonnen al op middenskip en Jereveen nog maar bij de kop. Ja, en de Dus- belangrijkste vraag is nou, maar welke hoek vertrekken ze? En maar welke hoek bedoel ik, welke hoek ten opzichte van de wind? Dus Jouweren gaat nou stuurboord richting het publiek. Jereveen die gaat richting het starteiland. En op welke manier komen ze straks weer bij elkaar? Het lijkt op dit moment dat Jereveen iets leger zielt dan het vorige rondje wat ze dienen. Dan Sonja zei ze dat kind straks gunstig uitpakken. Maar ik weet het net. Ik ga nou op dit moment... Ja, je moet altijd oppassen, maar wat je hier zei ze natuurlijk. Wat ik helemaal net van. Wat hebben we hier? Wat gebeurt hier bij de hele mannen? Nee, ze hebben er nou weer bij. Het liep even dat het grutzaal... dat er wat miljoenen gaan weer, maar ik geloof dat het afvalt. Ik ben de Lemmer die zet de tonnenronding ik in. Ja, en die Die had zich gaat. echt omdienen van het middenveld. Hè. Lekker de vrijheid. Ljout die maken nog een beetje een gruttere hoekkrek. Ljout en Grauw die moesten iets verder hun best doen om vrije wind te houden. Wat Lemmer de kans jouwt om vrij te zien. Dus we kunnen ook zeggen dat de eerste fjouwer echt wel los binnen. Vijfde plakje Ljout. En op dit beeld kunnen we mooi zien dat die onderste tonnen van de gate die luidt wat gunstiger. Het is verder ziel naar die oren.
Dus we kunnen ik stellen dat Jouweren daadwerkelijk de betere gate hier dan Heerenveen. Dat zou het nog net dat ze ik beter bij de bovenste tonnen komen, maar ze hadden er wel 20 meter woon. Ik heb een update over de situatie met Jappie Visser. Jappie Visser die is naar het ziekenhuis gebracht, naar die onvaring. En we mogen melden, dat is ik in oerlis met de familie, is dat hij bij kennis is dat er naar Ljouwert gebracht is, naar Friesjes, het letsel ons zijn heup en ons zijn ribben. Wat krijgt is net, maar het is een mooi teken dat hij bij kennis is. We kennen er ik bij zeggen dat de orenskipper van het scootje dat erbij belutsen weer, het Huizemerscootje, centimeter, die het ik leest van de klap. Maar het is dus net bekend dat hij naar het ziekenhuis gebracht is. Maar hij het dus wel wat oorhouden aan deze klap. Dan weer om naar de wedstrijd. Grauw, de meesten die kiezen toch voor die tonnen die is al neemt, dus de Roelof, de rechtertonnen. Ja, en het is nou in beeld. We hebben Jouweren net in dit beeld, maar we hebben wel Heerenveen, Oostjoerboord en we hebben hier aan de rechterkant onder in beeld Akrum en daaronder Lemmer. Heerenveen gaat duidelijk nog voor Lemmer langs, maar Akrum dat scheelt net alles. Maar dat betekent waarschijnlijk wel dat Jouweren hier een goede zaak, een goede set die had om potentieel een serieuzere aanval. Altijd dan serieuzer kind. Want de vorige aanval in het vorige raak wie al zeer serieus. Maar het lijkt erop dat Jouweren weer hun best doet om een serieuze aanval te plaatsen op Heerenveen. Ja, dat zal Rinus ik zeker doen. Zo ken ik hem wel. Je zal net gauw genoegen nemen met het tweede plakje. Als er nog kansen zit om ik het eerste plakje te bemachtigen. Hier zien we Heerenveen gaan. In de stuurboordslag. Ja, en een orenkeuze dan het vorige rak. Hè. Dus de vorige keer gingen ze helemaal terug met één keer oerstag naar de bopperste tonnen. Nu kiezen ze ervoor om Jel, waar het rak die oerstek te maken. Dat betekent misschien ook wel dat ze zelf net helemaal tevreden zijn met die linkerkant van de baan. Dat ze dat gevaar insjuggen. Ze koen bij die onderste gate net oors dan deze te kiezen. Want oors moesten ze sowieso achter de Jouweren aansluiten. Dus dat dit gebeurde is wel logisch. Maar het is net de winnende kant, lijkt het. Dus voor u is nou rechtsboven in beeld Oostjoerboord en Heerenveen helpt het zelfs net eerst denk ik om voor Akrum langs te gaan. Volgens mij Jouwer die al del. En dat betekent dat we hier de eerste wisseling van de leider in deze wedstrijd. En dat de Jouwer de koppositie pakt. Ja, hier zien we het in beeld. Heerenveen gaat achter Akrum langs en Jouwer loopt er naar boven. Dus Heerenveen gaat hier in één rak van het eerste plakje naar het tweede plakje. En Jouwer echt net een liedsointje. We zijn wat voorzichtig bij het uitspreken bij de gate. Maar we hadden toch duidelijk grote voorkeur voor die gate en die kant van de baan tot nota. Jouwer maakt er goed gebruik van en ze krijgt net. Maar nu hebben ze voor het 50, 100 meter voorsprong. Jouwer op 1. Want we zien hoe het uitkomt bij die heegste tonnen. Maar het lijkt erop dat Akrum op 2 en Heerenveen op 3. Ik ben er nog een beetje voorzichtig in. Ja, want Heerenveen komt natuurlijk wel op bakboord. Dus dat is nog even afwachten. Is de oerstagmanoeuvre van Akrum goed genoeg dat ze daarvoor langs kunnen? Of kunnen ze misschien hetzelfde doen als wat Heerenveen krijgt. Die dat ze onderlangs zitten en daar mooi gong de tweede plakje verdedigen. Hier de koprenner. In de wedstrijd. De Jouwer met Rinus de Jong het helm houdt. En die krijgt er weer even een mooie poester in. Zo'n mooi gezicht vind ik dat altijd. Dat ze dat scheef gaan en dan weer om komen. Het lijkt het haast op doensje, vind ik. Het ziet er fantastisch uit. Ja, het ziet er prachtig uit. Voor de snelheid van het skip is het net het ideaal. Ik weet het. Maar Maar ja, voor het publiek mag ik wat hebben, Ja. vind ik. Ja. Zo nou even die boord op zijn kant. Ja, dit zijn mooie beelden. Dit zijn prachtige beelden. Ik ben wel verrast over hoe groot het verschil is. En wij hebben natuurlijk net het volledige oersjog over de mar. We zeggen wel dat die onderste, dat we voorkeur hier voor die ene gate. Maar het verschil wat Jouwer hier maakt, vooral ten opzichte van Heerenveen. Dat is wel heel groot. Ja, dat is heel groot. Dat is volle groter dan dat ik
dan dat ik dacht hier. Ja. Dus het is wel even nieuwsgierig om te zien hoe dat dan uitkomt met Heerenveen en Akrum. Gaat Heerenveen daadwerkelijk van 1 naar 3 of kies je hier omdat ze op bakbord aankomen. Maar een heel soort wien. Nog krijg voor het scootje van Akrum draaien. Dat hing En het de erop. Lemmers zit er ook al dichtbij. Ja, deze fjouwer die binnen aardig uit. Akrum gaat nooit door de wien. Heerenveen die kan nog mooi in het tros zetten. Op bakboord. Ik denk dat ze het nog krijgen redden. Maar het is, dat is spannend. En zeker als dan juist hoe 4 dat jouw nou al weer voort is. Hier de bopperste tonnen. Ja, Ja, Akrum houdt hem heeg. Dus die had bewust een beetje die tonnen oerzield om Heerenveen rond te halen om te voorkomen dat ze in een protestsituatie terechtkomen. Heel verstandig, want je wil het er net op gokken, want dat je het krijgt net heel, je misschien 4 punten onder de broek. Nou is het vervelend, want je gaat net van 3 naar 2, maar je zit gewoon in die wedstrijd, je zit er strak op. en je zit er heel dicht op. Dus het is een logische keuze wat ze daardoor En ik denk toch dat we daar de invloed van Johannes Meter jongen hebben. Omdat Pieter Meter, daar is wel bekend van, die bedaren vaak in protestsituaties. Nou zit hij naast hem, Johannes Meter. En die is gewoon een beetje voorzichtiger. Die is misschien een licht beetje, ja, we hebben het van de monniket van Pieter. Ze vielen elkaar heel goed aan. En ze komen net in die situatie terecht. Nee, wat mij betreft heel verstandig. En want nou best 2 minuten verder en dan lezen ze alweer boord aan boord. Waarom zou je het risico nemen? Je wil geen 14 punten. Precies. Als je treden wordt, ga je het ook worden. En dat er een kans is om 12 te worden, mag je ervoor gaan. Maar net ten koste van alles. Ik heb intussen de 11 van Lemmer opskreun, want die ging als 4e om die tonnen heen. En dan krijgen we nou de middenmoord. Mooi Ljouwt, Grauw en Drachten. Mooi naast elkaar. Ljouwt binnenste skip. Dan Grauw en dan Drachten. Ja, dus we zien dat die skip straks verder weer nog een beetje dichterbij kan komen kunnen. Maar de afstand wordt langzaam wat groter. De voorste 3 fjouwer binnen wat uit. Hier zit nog wel wat in. En dan in de achterrij rijdt je boord denk ik een beetje achterop. Dus langzaam maar zeker loopt dat veld dan wat uit elkaar. Ljouwt van Bob en Albers, jongen. Oer om de tonnen heen. Op het 5e plakje. En dan komt Grauw. Na die hele minnenstart op het 6e plakje. En daarachteraan Drachten. Dan is Drachten ik een plakje op schoot. Wat skrekloi, wat zijn nog op het zonderplakje. Dat is nou Drachten. En dan zal wat zijn er achteraan komen. Oh, die komt door bakboord aan. Het is juist mooi dat die spreader daar leidt. Hè? Ja, spreader is geen Fries woord zelfs, maar spreader het woord zei het al. Dat is om dat veld even wat uit elkaar te hellen. Ja, dat voorkomt ik dat ze voor het chain komen in, dat ze botsen. Ja. Ja, wat we bij het begin zien, dat Jouwer woon ten opzichte van Heerenveen via de rechterkant van de baan, dat zien we hier achter in het veld. Dus Langwaard is helemaal naar links gegaan en die had daar echt de meters verlend. Dus op dit moment, maar de informatie die we nu halen, lijkt het erop dat de rechterkant van het wedstrijdwetter dat wat sterker is. Juist de Zuidwesthoeken. Die gaat nou om met tonnen. Dus die is ik mooi van het laatste plakje af. Gaat de Zuidwesthoeken. Die draait nou zo om de tonnen heen. En leidt er ik weer helemaal bij in dit veld. En dan is het laatste plakje nou voor Langwaard. Ja, en dan gaat het toch wel hut, hè? Want dan hebben ze een mooie start. Dan komen ze er hoe stuurboord in het eerste cruiser krijgt net voor deel. Maar ze nog een keer extra de trode wien en dan wil je een beetje een achtertrooi doen. En dan ga je nog even een keer een slechte gate, verkeerde kant van het veld en dan lees je ze achterom. En dan is het toch wel jammer dat je eigenlijk heel aardig beginnen. De eerste 6 minuten wien fantastisch, zoek haast deze. En daarna gaat het heel goed achteruit. En nou lees je achterom. Ja. Ja, en de manier om in te hellen is natuurlijk tot nota west, omdat orenskip wat met elkaar wat in het paard zitten. Een beetje op elkaar wachten, maar elkaar de wien een beetje de wien uit de zuil hellen. Daar toch misschien de verkeerde gatekeuze matten, omdat je dwong werd de oren te kiezen. Maar omdat het veld nou, je hier eigenlijk al helemaal op line luidt, zal iedereen
bijna iedereen kiezen voor dezelfde gate. Ik ben benieuwd wat Jervin doet. Had hij nou ik voor de linkergate kiest? Ja, dat zal toch wel. Ik denk het wel. Er is nou 2 keer gebeurd en 2 keer misgong. Ik zou het als coach het zo benaderen, maar het wel een hele goede reden hebben om het net te doen. Ja. Ja, en je shirt ze er inderdaad voor. Dus Akram die kiest wel voor de oorgate. ja, en die ken ik eigenlijk net als kind voor. Want ze kunnen natuurlijk achter ons sluiten bij Jervin. Dus je hebt altijd een keus. Maar ik snap wel dat dan de natuurlijke keuze is om te zeggen van nou dan pak ik die oren. Dan pak ik de oren. Maar we weet ik, dat kan een hele dure keuze wezen. Want dat had het Jervin, ze kregen gewoon een meter als 50, 60, 70 kosten ten opzichte van de jouwer. En dat is nou de keuze die Akram hier al dan net geforceerd maasje mat. Ja. Hup, die mat die scoort er weer bij. Gasharmen. Hop, en die is weer dicht. Hij zit er net helemaal meer fris bij. Nog 2 rondjes. Maar ja, wat was ik? Ze ben ik al een heel skoft op het wetter, hè? Het is haast 4 uren. Ja, en en er zit- 1 uur ben ze al op het wetter. En dan moet deze wien. Ja, en we zeggen het nou eigenlijk. Het is moeilijk te zien, maar we zeggen dat deze gate nog steeds een grote voorkeur had. Want in het shot van boven zeggen we ze krijgt dat Akram om die oorgate hier, die is in de tas. Ze varen eigenlijk een beetje de baan uit, heel leeg. Ze moesten langer naar die boeita. Het wordt langer voordat ze er winnen. En ze maakt ik langer om daar weer bij te komen. Dus de mat vol een wiendraaiing naar links, daar komen hier vol Akram hier net van het derde plakje, misschien zelfs wel met het 4e plakje in. Ja, want Lemmers zit er dicht op. Die de zit er sas, hè? hartstikke dichtbij. Ja. Ja. Ik ken wel even een stoon Jan, van hoe het ze krijgt bij die bopperste tonnen de voorlui. Eerste de Jouwer, 2 Jervin, 3 Akram, 4 Lemmer, 5 Ljouwert, 6 Grauw, 7 Drachten, 8 de Zuidwesthoeken, 9 Heerlemoine, 10 Woudsijn en 11 Langwaar. Zo luidt het er hinnen op dit stuit. En Wiel zat de laatste scootjes nog in het Vaderwiense rek zitten. En de eerste nog weer in het cruiserek op naar de bopperste tonnen. Ja, we hebben nu ek in de middenmoot, mooi Ljout en Grauw. En ik neem ze toch maar weer even, want voor mij zijn het nog steeds 2 kampioenskandidaten. En ik zei middenmoot, maar plak 4 of 6 keer we hartstikke middenmoot nemen. Allebei een oren gate ha. Hier fantastisch te zien. Wat we hier zeggen is rechtsboven in beeld, misschien wel boppen in beeld. Een heel soort wien. Het vertekent een beetje hier. Linksonder in beeld, helemaal aan de linkerkant van het beeld, liekt het wat lichter. Is Ja. dat een teken dat er wat minder wien staat? Dat zou samen kunnen. Is dat de reden dat ze daarom wat meters verliezen? Het zou samen kunnen. Dus dat betekent net automatisch dat het een gegarandeerde winst is om maar deze kant op te gaan. Maar nogmaals, ik zou het als skipper zou ik zeggen, maar het wel een hele goede reden hebben om naar links te gaan. Intussen hebben we weer een nieuwe update gekregen van de scootjes die belutsen wienen bij die onvaringen. Bij die tweede start van de middag. Jenne Wout, docht van de middag ik net mooi. Dat is vanwege averij. De opsteker is stikken. Maar de meesten aan boord is niet aan de hand. Dat wordt dus melden door de skipper Sieberen van Terwisga. Zij hier een rare vlaggen, een protestvlaggen in het wand. Sabbe is uit de wedstrijd gaan. En dus met de jury daar aan zijn oor te zet. Van ja, wie het haar schuld of net. En als het net haar schuld wie. En ze binnen boeten haar schuld hebben ze averij kregen. Dan krijgen zij het gemiddelde aantal punten van de wedstrijdreeks. En dat kan dus alle dagen wat oors wezen. Op dit stuit is dat een heel positieve ontwikkeling. Want ja, ze hebben fantastisch goed zield ontnota. Maar een 4e plakje en een eerste plakje en een 2e plakje. Dan heb je een heel leeg gemiddelde. Een heel leeg gemiddelde. Dat betekent wel dat het een heel belangrijk protest wordt. Want als ze dat protest verliezen, dus het is wel hun eigen schuld west, Dan krijgen ze 14 gaan ze punten. 14 punten. Ja. Dus dat is zeker voor het klassement. En we zien het al een paar keer ondertussen. Dit beeld trouwens, Matwee Ach. benemen. Prachtig. Mooie vlaag, we jerk hier boven op het skip. Er komt een soort wien. Ze ken ik een beetje heger in die wien, liekt het. Ljout had een handvol maar die wien. Nee, maar het is inderdaad, dat gemiddelde zou fantastisch wezen voor ze. Maar dan moet ze eerst dat protest wel even winnen. En de commissie Amels die moet verstellen dat het daadwerkelijk skiën is. Nou, daar kunnen we wel van uitgaan, want het is weer een flinke klap. Dus als ze dat protest winnen, maar gemiddelde punten, ja, dan is dat voor het klassement is dat een Op dit stuit. belangrijke. Ja. Ja. Ja, want Jouwer hier mijn eerste plakje.
Ljout en Grauw nog net bij die eerste 3, 4 plakken. Ja, dat is voor Jenne Wout zo dat heel gunstig uitpakken kunnen. Ja. Waarschijnlijk, ik weet wel zeker, zo'n ze de folie hebben versielen, want je wil helemaal net maar averij die wedstrijd uit. En dat is wat ik er zeker net bedoelen. En dat zij boeten hun schuld om skeer haar, dan moet ze daar voor gecompenseerd worden. Maar ik wil maar zeggen, het feit dat ze hier net binnen, betekent net dat ze net niet mooi door in het klassement. Nee, ik meende op het beeld te zien dat de tonnen versleept waren. De tonnen van de gate. Dat wie volgens mij weer dat samen een bootje hè, die tonnen voet sleepte. Dus dat zo betekent dat die gate er een liets beetje oors inlijn wordt. En de jouwer is alweer bij de bovenste tonnen. Hier links Rinus de Jong die door het Helmhout-squad om te gaan. Denk op mijn kop jongens. Ja. De kiek die komt in de tonnen aan, dat mooi. Ja, net eerst trouwens, maar zo dat ze wijzen dat mooi wel, maar dan moet je net mooi het skip in de tonnen aankomen. Nee, en dan hebben we hier het uitspelen van de situatie. Hoe komt Akram uit die linkerkant? Het shirt er nog net zo slecht voor ze uit. Maar helje ze dat hoe stuur wordt, dat wordt belangrijk. En dat wordt regen nog. Hier Jereveen en de Lemmer, allebei door het bakboord. Akram, de wat u betreft mindere gate daaronder. Daar hebben ze wat meters lezen litten. En ik denk dat we het hier bevestigd zeggen dat ze het net opredden. En je van tweede naar het vierde plakje komen. Ja, dat of eigenlijk tweede treden. We hier natuurlijk nog net helemaal erlangs. Maar ja, het is nou treien dat de rechtergate en de rechterkant van de baan uitbetellen had. Wat ik dan wel interessant is voor hierachter, want we hier Ljout dat de gunstige gate hier en naar de rechterkant van de baan ging en Grauw naar de linkerkant. Zien we daar dan ik dat verschil zien. Hier hebben we nog wel een beetje strijd. Fantastisch beeld van nou het scootje van Jereveen. Daarachter de Lemmer. En de man die het hut ontwerp binnen heel in het wetter zitten. Dit is Akram. Op het vierde plakje nou. Pieter Meter, Johannes Meter, wie even naar voren in de room. Het er waarschijnlijk even wat onwijzingen doen en komt dan weer naast Pieter zitten. Het zou rekkert. De tonnen, dat mooi. Het valt me nog daar het verschil tussen de Lemmer en Akram. Maar Akram luidt nou wel op het vierde plakje. En de jouwer rent eruit. De jouwer rent eruit. Ik denk dat deze wedstrijd, dat is iets te voorbarig natuurlijk, maar ze maken geen fouten, heel weinig. Ja, ze hadden deze wedstrijd volledig in eigen hand. Hier hebben we dan eigenlijk dezelfde situatie als wat we krijgen hier met Jereveen, Akram en de Lemmer. Hebben we nu met Ljout en Grauw. Verschillen ben net zo heel groot. Ljout luidt er nog wel krijg voor. Grauw komt maar meer gong op die ton ouw. En dan hebben we toen plak 4 en 6 in de wedstrijd. We zeggen, krijg ik in het beeld even het startskip voorbij komen. Het lijkt erop dat ze bezig zijn om de finish in te lezen. Om nooit te denken om de finish erin te lezen. Als we via het schenken, komt hij er straks hier aan de bovenkant inlezen. Ze worden wel wat betierd wezen. Dan is het wel een kwarte wedstrijd, ja. Ja, het is 5e om een tonnen en daarachter Grauw is 6e om een tonnen. Want we zijn net boen aan tieren, toch? We kennen gewoon 2 uur zielen. We hoeven net per se, ondanks dat we letten begonnen binnen, dat we nou Nee. Er is wel een eindtijd dat er starten worden kan. En dat is 4 uur. Maar we zijn net boen aan ze met minimaal zo lang zielen of zo. Nee. En normaal wordt er om en erbij de 2 uur zield. Wel eens wat kwarter, wel eens wat langer. Maar omdat we nu pas om 3 uur starten binnen, gong ik ervan uit dat het in elk geval wel heel 4 wordt voordat we finishen. Ja, dat zou ik heel goed kennen. Ja, dat is een beetje het gevoel dat ik dacht, oh ik zie dat startskip, maar die wil misschien sowieso wel even met die bovenste tonnen lezen. En het viel alsof de wedstrijd langzaam een beetje in zijn plooi valt. Dus dan krijg je een beetje het gevoel van, nou, je gaat net zo heel vol meer gebeuren. Het is wel bezield. Het is een beetje bezield. Dat is natuurlijk net helemaal weer, want we gaan nog een hele volle strijd voor plakje 2, 3 en 4. Dat ontrint elkaar helemaal niks. En dat is cruciaal echt voor het eigen op het eindklassement. En dan hebben we nog de strijd tussen 4 en 6.
hier Ljout en Grauw, boord aan boord. Mas dwars, hoe heet het ik alweer in het Wurg. Maar alle hier heel dicht bij elkaar. Dus er zit nog meer dan genoeg in deze wedstrijd. En hier worden verschillen wel wat groter. Zuidwest zoeken inderdaad uit die achterrij waar komen. Het wordt zijn en lang waar. En hele mannen moet er nog wezen. Die hebben we net in dit shot. Maar die leidt er ik nog bij. Het stadskip is in die wel ontvangen. En ze hier roer van de morgen op een routebespreking om de finish van het publiek te doen. Dat zou een van de wien finish wezen. Maar misschien nog een liets kruisrekje naar Bottentag. Maar het stadskip leidt bij de heeste tonnen. Dus dit leidt nog net bij het publiek. Het publiek op een camping zit. Ja, het publiek dat bij is te het. rennen. Is Ja. het nadeel van deze wierjochting dat we wat moeilijker daar terecht komen. Ze kennen het vanzelfs wel zien, want de skippen ben groot genoeg. Maar we komen net zo dichtbij als op sommige oren plakken. Verrekijker mooi, hè? Verrekijken mooi. Ja. Commentaar van de radio Ja. of van de televisie misschien. Mooie Ja. lichte vertraging, maar dan krijg je wat te jaren wat wij al eens zeggen. Ja, en we zeggen het nou. Hè. Nou is er net in je meer die het wat om die oren gate te kiezen. Nee, Dus ik nooit, Akkerum gaat nou naar deze gate. ja, nooit 2-3 rondjes als het wel betocht, die hebben we net weer van. En dat betekent wel dat de keus, eigenlijk moet het comité deze tonnen even aanpassen, zodat het weer een keus wordt. Want in principe is het nou net echt een keus meer. Want als je die oren kiezen, dan ben je gegarandeerd, tussen aanhalingstekens, het verlies ontpakken. Ja, dat is het moment dat ze wat mij betreft aanpassen moeten. Want anders dan zullen we gewoon maar in tonnen. Ja. En, Nou. en je krijgt ook het publiek. Die oudere die is al 3 rondjes op rij daar op naar het publiek. Die doen gewoon mooi om het publiek te vermooien. Ja. Dus je hier ik als vierde om het tonnen gaan Akkerum, hè? Een keertje krijgen levens hoe Pieter Meter en zijn neef Johannes Meter die het nou bij hem op het scootje zit. Nou, dat is wel verloren dit hier. Dat liep het ik heel goed uit te pakken. Dat zeggen we goed. Maar dat hebben we de voorgaande wedstrijden ik als jongen maar een 5e, 10e en 4e plak ontnota. Maar we hebben Pieter Meter ook even vragen hoe hij nou zelfs vindt dat het gaat. Nou, ik ben op zich wel tevreden. Het is wel aanpoten. Het is ook een strenge en harde competitie. Ik word hier nou wat bosautootje viert, maar we komen er knap voor weg. Ja, want nu geven we het rommel wetter op. Maar als we even naar de oranje dagen sjuggen, dan komt het goed mooi voor die eigen gevoel. Best tevreden? Nou ja, tevreden ben je pas wanneer de vlag aan top is. Gisteren ook op een vangen, kijk op het laatste Leeuwarden toch nog even op nummer ons pakt. Ja, dan ben je heel die derde, dan ben je wel tevreden met de uitslag. Maar echt gelukkig ben je toch weer niet. Nee, wat gaat er dan door je heen? Hè? Nou ja, je bent de hele dag aan het zeilen en je wilt ook die derde plekje beet houden. En dan zie je wel Leeuwarden wel aankomen. En dan hoop je natuurlijk dat je ervoor blijft. En dan ben je moet niet ontevreden wezen, dat is gewoon zo. Maar gevoelsmatig zeg je van, wat verdomme, dat is jammer. Nou, heeft Johannes Meter mooi aan boord. Hoe is dat? Het scootjeskipper van Huzum vliegen hier nog, nou bij aan boord. Hoe gaat dat? Ja, zie ik Johannes Wievoeren bij mij adviseur toen die skipper Wudde. Ja, ik ben altijd skipper achterop geweest en Johannes was mijn adviseur. Toen is hij zelf skipper geworden. Dus ik heb gewoon weer het vertrouwde jongen weer terug. Hè. Dat klikt meteen weer. We hadden wat dezelfde gedachten. Ik stond van de week ook een beetje versteld, want Johannes scolt even hard als mij. Dat ik hoefde niks te zeggen. Ik keek vol verbazing naar Johannes en zei, wat verdomme, dat klinkt ook goed. Toen kon ik mooi doorzeilen. Nou, daar is een adviseur ook voor. Hè. Communiceren om je heen, de skipper met rust laten, kan ik gewoon zeilen blijven. Ik vind op zich tot nu toe een prachtige combinatie en ik verwacht nog veel meer. Nou, dat is wel mooi om te jaren, want ik denk, er zijn 2 skippers ontdekt, maar dat valt dus wel ta. Nee, ik ben helaas als skipper en ik blauw de baas. Maar we doen al een overleg. Hè. Dat is toch het hele spelletje. Er zijn 16 man aan boord. En allemaal hebben we wel een mening. Maar als alle 16 man beginnen te praten, dan wordt het een kippenhok. Dus de lijn ben duidelijk. Pieter is skipper, Johannes is adviseur. Wij overleggen en de rest moet volgen. De rest moet maar volgen. Zuid Pieter Meter over zijn skipperskip. Mooi wat, skipperskip. En het adviseurskip van zijn neef Johannes Meter. Ja, ze zielen op een heel mooi 4e plakje. Ze hebben een skofke tredderlijn, maar binnen voorbij zielt toch de lemmer. Lijkt nou op het 3e plakje. Vorig jaar die de lemmer het, of in 2023 die de lemmer het hier heel goed. Want toen won ze hier op een snitsen. Maar dit wetter leidt dat scootje wel.
Ja, en Jasper Visser is zelfs een debuterende skipper. Hij had het plakje oerdom van zijn huid Albert. En we hebben ik even nog een Jasper vragen hoe hij vindt dat het gaat. Nou, nee, ik ben net ontevreden. Nee, ik ben hier wel minder kent. Hè. Dat ben toch die eerste 3 wedstrijden. Er binnen wedstrijden daar kan je moeilijk op voorbereiden en op trainen. We kunnen wel altijd een weekend heen. Maar binnen ooromstandigheden als op een romme wetter. Dus ja, daar komt weer oorervaring om de hoek zijn. En aangezien ik als skipper mijn eerste hier is, dus de ervaring nog net heel vol is. Ja, dan moet je toch maar zien hoe je er terug in de roeg ligt. En ik denk dat dat net onaardig is geënt. Nee. Je het rommenwetter op, snitsen maar. De wist met meer thuis misschien. Al is de IJssel maar echt je thuiswetter. Maar wat voor gevoel gist de wedstrijd in? Nou, we zijn natuurlijk blij dat we weer op de rommenwetters binnen. Hè. Dat in de Nautenzielen is ik mooi uit bij het Scuterziel, maar dit laat toch eens voorkeur. Maar goed, zo denken de jaren tred je en ik. Iedereen heeft er weer zin in en giet er gebrand in. Dus het is ik wel weer denk ik een zaak om gewoon relaxed te broeden en gewoon, zoals we het er altijd eens in willen hebben en we gaan een mooi dive meid in. En we hebben vanmorgen even zield, dat skipje viel prima. En er komt nog een beetje meer wien en dat heb ik wel. Hè. Dus wij hebben wel op zich gewoon zin in. Ja. Je skip is wel geschikt voor wat meer wien? Nou, ik denk dat uw skip wel geschikt is voor alle wienkrachten. Wat mij ligt waar hebben goede skip en goed materiaal en goede bemanning. En voor de wien ben ik klaar voor. Nou moet ik er nog klaar voor wezen. En dat wist wel toch? Nou, we doen ons best. Hè? Ja, tuurlijk. Ja, het viel goed. Een beetje oh, daar ben je wel weer. Daar ben je wel weer. Jasper, wie u praat. Wij zitten nog even te zien naar hoe het veld erheen leidt. En we constateren dat Grauw dus die oren gate pakt heeft. Die beziekt misschien nog wat. Roela, wat denk je dat dit is? Ja, dat denk ik wel. Ze hier in de keuze kon achter jou het oorsluiten bij de tot nota keuze gate. Ik ben altijd een beetje voorzichtig om dan een uitspraak te doen. Want ik zou maar zeggen, ze zijn net gek naar achter op het skip. Dus ze zorgen echt wel iets waarvan ze zeggen van nou, dit is een gecalculeerd risico. Dit geeft net heel veel kosten, maar we kunnen wel een orenroute zie je dan een oor. Ik moet wet denken aan de uitspraak van Dini. We moeten het geluk een kans aan. En als je het geluk een kans aan kent zonder dat je een heel soort risico neemt, dan is dat iets om voor te gaan. Even vooromkomend op dit interview, dan vind ik dat Jasper wel heel bescheiden is. Want eigenlijk doet hij het hartstikke goed. Hij doet heel best. Er worden heel weinig fouten maken. Ja. Hij doet mooi, de uitslagen zijn mooi. Hij zit er Joert goed bij. Ja, Tredde plakje. Niks aan de hand. Nee, heel best. Eerste plakje luidt de Jouwer. We zeggen de Jouwers ze krijgt. Dit is de nummer 2 in de wedstrijd. Het Heerenveen. Dat verschil is net groter worden. Ik wil net zeggen dat het nou in één keer heel spannend is. Maar het Jouwer rent net voort bij Heerenveen. Die houdt de aansluiting. Er hoeft maar een iets foutje maken te worden op de Jouwer en ze binden weer bij. Wat een wien. Boom. Dan komt er in zo'n poester in het zeil. Ja, en dit is waar die winst maken wordt. Dit laatste stukje naar de tonneta, hier hoe bakbord en we sjuggen het. Ze had een heel lang deljan, dus ze hadden tonnen eigenlijk wat er 4 zielt. Maar op het moment dat ze door de wien gong, wie dat net zat. Dus dat laatste stukje krijgen ze de wien nog heel rond. En dan is een heel soort gongmaatje. Dus op de track en trace zit wij mooi te zien. Zeer de keus van Grauw er heel lang heel aardig uit. Maar dit laatste handje, dan komt er dan toch in één keer wel weer een soort wien. En dat is in ieder geval voor het scootje van Akram genoeg. Maar daar vlak achter, we zien het nou op stuurbord, het gele kopje. Daar komt Grauw. Komt Grauw hoor. Ja. En ik denk dat die hiervoor, heel mooi in beeld, dat die hiervoor ljouwt is. Dus dat het toch slagen is om via die orenkant van het wedstrijdwetter een plakje te winnen. Ja, daar lijkt het al op. Ja, ze krijgen nou ik behoorlijk. Nee, Sasje is dit mooi hoe wie het als dus in dat gongboord. Zo. Ja, die gaan er rond voorlangs. Dit is weer zo'n puntje die voor 2 telt. Zelf naar 4, een van je directe concurrenten naar 6. Ja. Je moet het geluk een kans aan. En dat is geen geluk, want het gebeurt te vaak om het geluk te nemen. En het verschil tussen Akram en Grauw? Is ik net zo groot meer. Is ik net zo groot. Het zou best wezen kennen dat Grauw Akram ik nog pakt. Die oude draait er nou omheen. Hè? En dan moeten we toch constateren dat Grauw fantastisch zielt van een midje.
Want ze zijn als hier naar de laatste start mooi behoorlijk wat achterstaan. En zitten ook gewoon, ja, ze vinden een aansluiting bij de kopgroep. Ja, ze zien hartstikke goed. Ze zien hartstikke goed. Ze maken net zo volle fouten. Dat zijn houden is dit wedstrijd nummer... Fjouwer. Even helpen, nummer 4. En gaan ze 2 keer een dramatische start houden. Want dat weer de eerste keer op Grauwijk. Dus 50% van je start slecht uitvoeren. Dat moet verbeteren, want als ze dit waan blijven, dan kunnen ze dit kampioenschap wel op hun buik schreeuwen. Oei, dat is een uitspraak. Ja, als je 50% van je start slecht starten, daar komen ze vaak goed mee bij en prima. Maar dat gaat net elke keer lukken. Je moet beter starten om kampioen te worden. Maar dat weet ze zelf ook. En de start op Grauw als een soort van uitzondering. En ze zijn zelf ik, of Douwe zou zelf ik, ja, het kan een keer gebeuren. Ja, dat kan ik een keer gebeuren. Dan gebeurt het weer. Het kan net 3 of 4 keer gebeuren. Nee, in de maar we hebben kampioenschap. Joert 4 keer starten. 3 keer zitten ze er wel goed bij. Ja. Ja. En die 4e keer dus net. Helemaal net. Hier is Grauw. Op het voordek. Hup, de vak. Vakkeloerterie. Nog steeds wel een reefje erin, hè? Grauw. Ja, we zien ook onder in beeld, of boven in beeld mag ik eigenlijk zeggen, onder in de baan voor de windschoen, Jouweren, die nou ik kiest voor de orentonnen. Dus ik weet net wat er gebeurt is als ze die tonnen onpast hebben, of dat er wat vroor is in de wien. Nee, ik meen dat ze krijgen wat een shame, hè? Dat Ja. ze die tonnen Dat ze heel wat goed kennen. verlutsen hebben. En dat ze dat op het Grauwste scootje toch dan als eerste opmerkt. Heerenveen gaat duidelijk weg voor dezelfde slag. Dus de vraag die ze nou op het skip beantwoorden moeten, wie die winst elke keer doordat die tonnen een beetje scheef loopt, of wie dat omdat één kant van de baan gunstig is ten opzichte van de oren. Hoeveel meters kun je hier eigenlijk extra zielen ten opzichte van wat je verwacht je te winnen in het komende cruisrak. En dat is de afweging die zij maatje moeten. En het is ik net zo dat Heerenveen je zomaar even het geluk een kans in. Want als ze er even neer zitten, kunnen ze van 12 naar 4. Dus je moet gewoon zelf zo goed mogelijk je keuzes maken. Zelf je overwegingen. Wat is de snelste route van hier naar de volgende tonnen? Dat doen we. En dan gaan we ervan uit dat wij het beter door een oor maken de fout en dan gaan we er langs. Ja. We zien hier even heel mooi hoe die draaie man bij de vak geerwerkje matten om die vak goed aan te hellen. Ja, dus alleen maar op het tredderplakje is het duidelijk Injes maar Heerenveen. Die gaat voor de optie wat de eerste paar rondjes goed weer. Wat ik nou interessant vind is waar gaat Grauw nou voor? Want ze zijn nou ljouwt voorbij. Ze gaan weer alle rondte om zelf te kiezen. Wat je zei dan? Akram, ja, dus Akram, wat doet Akram? Akram zie ik hier dezelfde kant als Jouweren. En wat tot Grauw dan? Pak Grauw de oren. Ja. Ja, en wat we nu gebeuren, dat is een van de redenen waarom dat ik zelf zo fan ben van die op- en delbaan. Ik weet dat er sommige historici zeggen van ja, dat jet net echt bij het scootsstation. Het is gewoon een traditie. Maar wat we nu zeggen, dat er elke keer een keus is en die maakt zijn maatje en dat kun je beter dan een oor en daardoor krijg je verschil en daardoor kun je een wedstrijd beter zielen dan een oor. Ja, dat is waarom dat ik grote voorstander ben voor deze baan als het een beetje kan. Want we zijn nou een oorloer aan de gong hast. En we hebben over scootjes, ze lezen best 4 uur en toch had nog een wedstrijd. En toch valt het. Hier komt het oer. Ja, die kan heel het oer. Scoort erbij. Go. Kom op. Ja, ik ben bang dat we hier een voorbeeld in beeld hebben van een net fantastische tonnenronding. Misschien dat die Jip een beetje vertekent, maar... En waarom dat hij net fantastisch is omdat er nog zo volle scoort in. En je wil hier eigenlijk al onder de win. Dus je wil hier eigenlijk al omheen. En dan Matti scoort er nog bij. En die Matti scoort er nog bij. Dus het is een timing issue. En dat kost wel 20, 30 meter. Ja, waar ga je die inhalen? Een unforced error, zodat wij zat we hier naar tennis zitten te zien. En ik meen al een beetje onder gezicht een auto lezen dat het er wel op aankomt. Zo'n wedstrijd, zo lang op het wetter, maar deze wien.
Ja, en wat ze terecht zijn, Bob op zijn krek. We zijn alle schofke bezig. Ja. Want ik al ben we net aan het wedstrijd zien. Die zuil die moet wel beginnen worden. En die man bij de scoort die moet wel elke keer weer die fok aanloeken. Elke keer dat grutzuil aanloeken. Dus voor de skipper gaat het wel oké. Die moet opletten, maar die fysiek redt hij het wel. Maar ze zit net voor niks met 3 man bij die grut scoort. Of soms zelfs met 4. Ja, de hele mannen die... Ja, nou hier stond juist er een weddenskip met collega Arjen de Boer. Oer Wolf net een roentje lappen. Nou, de jouwer komt dicht in de buurt van de hele mannen. Ik zie het Joert net verwachten. Nee, ik toch ik eerst net. het baantje is zak wat. We hebben hier kans dat meestal een rondje inhellen worden. Ook omdat er gewoon net zo volle rond is. In principe zou dat hier net gebeuren, maar te kennen. Maar ja, helemaal gaat net zo huttebaan rond. Nee. En dan zit je nu dat jouw behoorlijk tempo erin had. Die ken ik net een seconde oud-remje. Want JRVN die ziet er heel dichtbij. Had nou een orenslag. Dus ja, dat ben van die kansjes waar een potentiële positiewisseling in zit. Oh, ja. Finish skip light onder bij de gate. Dat zou wat budget te kennen, maar we hebben nog niet trok krijgen. Maar ik heb wel een beetje het gevoel dat de wedstrijd wat bezield is. Al Ja, en zeker, ik zie het. Het krijgt wat spannend een maatje, maar we zien het eigenlijk al in beeld dat het verschil tussen Jouwer en JRVN is nog steeds hartstikke groot. Ondanks dat zijn oren gate hierin. Ja, ik kan net oors dan constateren dat Jouwer vooralsnog zonder hele grote fouten. Mooi een goede start. Bijna foutloos. Je bent nooit helemaal foutloos. Er zit altijd wat lietse foutjes in. Een fantastische wedstrijd tot nota. En nou weer de goede keus, maatje. De eerste keer dat ze die oren gate kiezen, is het weer de goede keus. Ja, die oprecht nog geen fout. Nog geen voerfout zetten. Of nog geen stapfout zetten. Wat is het juiste spreekwoord? nou, zet het maar op een stap houden. Ja, en dat zo is, als die kant voor Jouwer goed weer, dan betekent dat dat die kant voor Akram goed west is. Want die zie het nog geen minuut achter Jouweren. En die zien we nou rechts in beeld door stuurboord. De zuil al een beetje los, die komen er vol gas aan. Terwijl we links in beeld Jereveen hoe bakboord. Dat verschil is net zo groot meer. Dat wiel net zo groot. Dat is zeker net zo groot meer. Ik denk En dat dan deze... zit ik even te zien wat de Lemmer light. Die had ik die oren, dezelfde kant als Jereveen keersen. Dan zou dat dus ik zou wijzen kennen dat Akram Lemmer weer voorbij is. Ja, het is moeilijk te zien op dit beeld. Het vertekent natuurlijk een beetje Ja, maar de het- diepte. Dus Jereveen zit er duidelijk nog voor. Lemmer hebben we er net in beeld. Die kan elk moment hier aan de linkerkant het beeld invaren. En dan zien we even zien hoe dat uitkomt. En Ja, daar hebben ze. Komen zo aan. Ja, nou, En daar gaat Akram Satisjen, voor zover wij het inschatten kennen, relatief makkelijk voorlangs. En dan soort zijn wijze kennen, een beetje voorbarig, dat je wordt de vlag wel in top kan. ja, want de eerste traaien die mag je de vlag in top dan. Ja, en juist, dat is natuurlijk ook raar. Hè? Dat je eigenlijk wel goed leest in de finish en dan verlies je het op tiert of op een oor plak. Ja. Ja, en nou net. Nou ben we gewoon al tegelijk begonnen. Als ze strijden door de finish komen, dan weet je het zeker. Dan kan je handen de lucht in. Dus ja, Akram stuurt al even op. Oh, redden ze het dan Nee, krijg ze net? redden het krijgt Oh, net. ze redden het net. Nee, dan wordt het... En ook even zien wat Lemmer doet. Gisse even door de wind druk. Ik zoek het nooit van. Ik dwing ze even door de wind, dan best er van nou even wat verder. Laat ze maar even opsturen. Een liet stukje verder. Is dat sportief? Misschien net, maar hey, laat ze even door de wind. En hij doet het ik. Ja, dit is top. Gewoon even terug. Alle snelheid bij Akram eruit. Ze zullen bij Akram zeggen van, god, dat hoeft net. Nee, dat hoeft inderdaad net. Maar het helpt wel. Want ze gaan nu aan een gat van 50 meter. En dan zien ze deun op een kolijn. Dus wat mij betreft, een terechte actie wat Lemmer hier doet. Maar is dit wedstrijd, Ja, absoluut. Ja, Ja, hè? waarom net? Je staat in je rug. Dit is de reden. En hier lezen ze voor deze. Ze zullen hier de smoor in hebben. Heel begrijpelijk. Het is ik weer koren op de molen voor de skippen daarachter. Ja. Maar vanuit het perspectief van Lemmer snap ik dit wel. Want die ben nou jij erop gang. Die loeken nou dat gotje. En ze gaan nou 40 meter, 50 meter zat te pakken. Als ze dit net die in gingen ze Akram er strak achterhand. Dus wat mij betreft een hele terechte actie. Maar als nou op het achterdek, ik denk dat er nooit wel een paar krachttermen voorbij komen bij Akram.
Ja. Ljout en Grauw, die ben ik nog net van elkaar Nee, die ben ik nog altijd in gevocht met elkaar. En Grauw doet het net hier. Dus die draait er me voor tussen. Die houdt Ljout de kans om een heel soort gong op hun auto te komen. Daarvan kiest ze sportief. Als in het hoeft net, ze hier hetzelfde dwang in. Ik weet net wat hier de overweging best is, maar in principe hier Grauw hetzelfde dwang in. Even iets langer trossielen, dan dwingst eigenlijk Ljout door de wien. Die mat dan even omheen, even alle snelheid uit het skip. En dan kiest zelf. Maar ik denk dat Akrum ervoor kiest. En daarom ben ik echt de kampioenszieles. Grauw. Verrek maar. Grauw, sorry. Ja. Wij nemen die snelheid mooi de bocht om. Want misschien hebben we nog wel een kans om je vierde te winnen, om treden te winnen. Dus in plaats van uw eigen race een concessie te doen en iets via de trotterstation. Zo snel mogelijk de bocht om. Die auto houden we wel achter ons. Wij jouwen gas naar voren, wij zien naar voren. En dat straalt ik wel een hoop vertrouwen uit. Ja, het zit er nog wel heel dicht op. Maar Grauw leidt er echt voor op het 5e plakje. Ljout op het 6e plakje. En dan daarachteraan komt Drachten. Ja, dus de consequentie van de keus van Grauw om Ljout net de moeilijkste mooiste is dat ze er no les van hebben in de voorde wien. Maar ze zullen de overweging maken haar om te zeggen van nee, wij gaan net een meter te volle Sion. Wij willen naar Lemmer, wij willen naar Akrum. Die zitten vlak voor en we gaan nog een kans om hier te redden te worden. Dan krijg je trots dat er beweging is op het start. Juist, daar heb ik mooi in beeld. Nou, er hing het een finishvlag in. Ja, en waar leidt die finish dan? Die leidt een Leeds eindje omheen, denk ik. Om het Trodde Gate. En dan een liedstukje. Ja, dus een liedstukje rechts. Ja. Wel een beetje richting het publiek. Ze kan net helemaal voor het publiek, want ja, dan zou het een heel raar rak worden. Dus het wordt een heel iets kruisrakje. We zien het nu links in beeld. Dus wat we hier vooraan drachten, die gaat om de spreader heen. En links daarvan, wat we helemaal zien we daar onderwien, die mat nog een rondje. Maar vlak daarachter, hoe stuurboord, zien we denk ik al de jouwer. Daar komt de jouwer al om. En die is onderwijs naar het green skip links in beeld, wat inderdaad de finish is. Ja, daar lezen 2 ton bij. En tussen die ton, dat is de finishline. En daar is de jouwer al op Wainai. Ja, dan kunnen we zien. Wat zullen we in de wedstrijd jouweren? Onbedriegen. Fantastische wedstrijd. Jereveen. De tweede is er dan nog strijd voor 3 of jouwer. Kind de vlag in top of net. Het liek het er. Oh, Lemmer en Akrum zit nog wel aardig dicht bij elkaar. En daarachter Grauw en Ljout. Ja. Ik denk dat dat nog wel spannend worden kan. Dat kan nog spannend worden. Om 1 en 2, nee. Nee, dat gebeurt net meer. Het enige nadeel is, ze gaan al om dezelfde tonnen heen. Ja. Dus het is wel moeilijk inhalen. Ze zullen alle jaar kiezen voor deze tonnen om eerst de stuurboord te gaan. Dan kies maar 1 keer door de wien, kies er uit. Misschien dat Ljout een gokje weer gewoon, maar zat de gate erin, zit daar net zo vol maar in, mast om deze tonnen. En dan stuurboord, 1 keer door stag en dan op bakboord op de finishzone. En daar is Grauw al. Die is al op weg naar de finish. Jouweren, ja. Oh, Jouweren, ja. Ik ben gewend om Grauw te zeggen. Maar het is de Jouwer. En dat wordt dan de tweede oerwinning in dit kampioenschap. Van de 4 wedstrijden 2 winnen. Dat is een heel mooi gemiddelde. Ze zijn er al gast. Och, wat zeg ik bij blij wezen derde. Hij zei, kom ik pak even een uitslagen erbij. Maar een 8e plakje op de Veenhoop en een 5e plakje op Jennewaard. Dat is precies zo'n uitslag waarvan je zei, geen volle gekken, lang net raar. Je wilde net maar hele grote uitschitters. En we waren een Ljout met 14 punten en een Jereveen met 13 punten. Of de Olve komt Jouweren met maximaal 8 punten daar van het Lietse wedrouwen. En dan hier een overwinning. Ja, doe je wel hele goede zaken. En ja. voor het tussenklassement tot nota. Ja. Daar komt de Jouwer aan. Dus het televisiebordje zit er al achter, zeggen we. Hier een mooi beeld van de concentratie nog altijd. Pas als ze echt door de finish binnen, dan kennen ze die concentratie wat gaan letten.
Ja, Beint Kramer die lag het al even. Die had het echt wel in de gaten. Ja, dit gaat net meer mis. En Nee. alle complimenten. Echt van start tot finish. Geen fout maken, hartstikke mooi. Ja, nog even een laatste inspanning om datzelfde bij te houden. Ja. Je ziet de finishline heel mooi. Hè, links het skip en dan die 2 ton. Dat is de finishline. Dus ze zullen nog een stukje bakboord zielen en dan nog 1 keer hoe stag en dan hoe stuurboord voor die finishline. Daar gaan ze. Huppakee, oestag. En dan op het dek slaan. Ze gaan ze maar beginnen. Ja, ze slaan mijn korrel even op de knibbels. Shit, daar komen ze. Hey. Ja. Dan moet je toch nog even de concentratie houden, want je ziet het nog wel steeds, hè? Nou, Maaike die stapt eraan aan boord bij Rinus en zijn bemanning. En intussen zien wij hoe ik het Heerenveen op de finish aankomt. En Ja, Lemmer komt nog dichtbij, maar het zal 2 en 3 worden. Heerenveen 2, Lemmer 3. ja, dat kan haast net missen. Nee, Lemmer redt dat net, nee. Heerenveen wordt 2 en daar zullen die man ook griezelijke blied maar wezen. Nou, die dag van juster, hè. En dan hebben we toch 2 scootjes die het eerst een hele middendag hier en dan de dag daarna. Ja, de haan komt even omheen. Dat zult misschien ik nog. Ze zijn net uit Wrieks blied. En dat heeft misschien nog te krijgen met wat er gebeurd is van een beetje. Ja, dat zou kunnen. Maar het zou mij ook net verbazen dat ze toch een beetje balen dat ze dit voor het jouw salon voorop. In principe zeiden we vaak wat je voorop lezen en je maakt geen fouten. Een beetje wetter. Het er hier wetter wie de hoorn. Wij gaan naar Rinus de Jong die het Maaike bij aan boord is. Hij vreegt om wat wetter, want hij heeft een droge moeder. Maar dan kan hij praten. Even, dan kunnen we wat beter praten, denk ik. Een touwtje verder dan een beetje vooruit. Even een touwtje nog erbij. Nou, Rinus de Jong, Lokweenske maar die 2e dag winnen. Ja, gemachtig, hé. Godverdikke, wat een wedstrijd, jong. Helemaal geweldig. Nou, ging dus eerst achter Heerenveen hoor. Uiteindelijk heeft de beste voorbij gaan. Hoe heeft dat dien? Nou ja, wederom, eigenlijk hetzelfde als op Grauw. Het is al een wedstrijd bij Zielt. En nou, Heerenveen gaat op de voet naar die oren. En daar gingen wij achter. Wij gingen vaak naar de orenboy van de gate. En toen, toen hingen we al. En waarom denk ik van, wij gaan er een heger, ja. Dus dat is fantastisch. Wat een mooie wedstrijd. Welke kant wie nou de betere kant bij de gate? De eerste 3 keer de bakboordboei en de laatste boei ben ik vergeten. Toen weer die stuurboord. Daar een tipje vaker bij, jongens. We varen hier nog zonder zeilanden met even een beetje vak bij. En dan varen we weer prachtig langs het publiek van Terhenne. Want die willen daar natuurlijk ook even... Wat juichen, ja, zeker. Hey, maar hoe heeft de smaak te pakken zeker? Want de eerste dag grauw. Dit is ook zwaar, jongen. Hier ben wij echt. Dat vinden we zo mooi. En dat schip dat rent, dat blijft weer wie zat, ja. Iedereen is denk ik wel kapot nou. Maar dat is fantastisch, jongen. Mooi dat schip rent. Dat mag. Er zijn natuurlijk eerst wat valse starten. Dat win een bijzondere situatie. We weten nog net precies hoe het al hier is. Maar Jim, hebben uiteindelijk een mooie wedstrijd zield. Ja, we hebben een prachtwedstrijd zield. Dat het nou mooi zilwaar hebben was dit, dan weet ik het net. Dat is geweldig. Ja. Ja. Nou wist wel een beetje de underdog misschien, want alle eigen winnen een beetje op jou het van tevoren naar jochten met Heerenveen hier, maar nou kist goed man, man. Is dat een beetje die kracht? Die... Nou, misschien wel, en letterlijk maar zo bloeien, letterlijk maar mooi de underdog bloeien. Ik vind het prachtig zo. Dat ben je nou nog meer denk ik, hè? Ja, ik denk dat ze me dit waren horen, dat ze wel bang voor u worden, ja. Ja, dat kon nog echt, dat hield mijn macht, kon het winnen, dus dat scheelt zo lekker.
En is dit nou de mooiste of weer die van Grauw mooi? Ja, we hebben beide prachtig. Ja, die van Grauw natuurlijk, dat wie schitterend, maar dit is echt heel mooi. Hey, geniet ervan, het publiek zit er, zwaait er even naar. En we manning, Lok Weenskik mooi een mooie dijoewinning. Rinus de Jong. De skipper van het scootje van de jouwe Rinus de Jong. Hij is verschrikkelijk blij zelfs maar deze mooie overwinning. Wil dat we zeggen dat Zuidwesthoeken nou als 8e finisht. Eerste dus de jouwer, 2 hebben Heerenveen hoe de finish gaan. Op een derde plakje Lemmer, 4 weer Akram, 5 Grauw. 6 Ljouwert, Zondrachten en dit is dan de Zuidwesthoeker die het 8e wordt. Ja, het is toch wel een hele aparte dag, moet ik zeggen. Maar alles wat er gebeurd is van de morgen, van de middag, moet ik zeggen, om 12 uur zullen we starten. Het 10 minuten nu 2. Nou, die start die ging mis. En toen kregen we de tweede start. En dat ging helemaal mis. Het scootje van Huzum is in verschillende oren scootjes onveen. Maar als gevolg dat er bij Snits een verwonnen weer. De skipper van het scootje van Snits, Jappie Visser. Die is naar het ziekenhuis gebracht. Die had last van de heup en van de ribben. Leidt in het ziekenhuis in Ljouwert. En ja, het scootje van Huzum zelf ziet de meter, de skipper. Die had ik last van zijn lief, zeg maar. Het is net bekend dat hij naar het ziekenhuis gaan is. Maar ja, dat weer net hier is het enige. Huzum en Snits. Het scootje van Heerenveen. Daar waren even een gele vlaggen lutsen omdat er verwonnen weer. Heerenveen het wel mooi zielt in deze wedstrijd. Dan denk ik van liek het tatteval, maar daar ben we net helemaal wist van. En het scootje van Jenne Wout het de wedstrijd ik verlitten. Is net hier starten omdat ik Jenne Wout dus belutsen weer bij die onvaringen. En Jenne Wout het daarbij averij oproen. Dus die is maar een protestvlaggen in het wand net starten. Dat betekent dat we uiteindelijk een hele vreemde middag hier maar alve scootjes in de street. Die street weer wel een hele mooie street, moet ik zeggen. Maar die ging pas om 10 minuten nu draaien de eerste start. En pas bij de tweede start toen wien ze echt los. En toen konden we toch wel een hele mooie wedstrijd zielen. Won toch de jouwer nadat de eerste Heerenveen op kop lag. Heerenveen pakte het tweede plakje en de Lemmer dus het derde plakje. Ja, dat weer Joet, de wedstrijd. De 4e wedstrijd om het SKS kampioenschap 2024 op een Snitse Mar bij Ter Henne. Ja, Rinus de Jong, maar het jouwste scootje. De Oorl thuis wint dus zijn tweede wedstrijd. En dat is heel knap, Gele. 12 van de fjouwen winnen. Ja, dat is heel best. Heel best. Zeker vanaf het begin erbij. Goeie start. Goeie slagen. Goed in de trim. Dus terug de winnaar voor Joet. Ja, hij zei het van, ik hoop dat ze mij nog heel lang bezetten als een outsider. Als een underdog. Maar dat is hij net meer, hè? Nee, dat denk ik net. Zeker als je twee keer een vliegende start hebt en die beide winnen, dan ben je zeker geen underdog meer. En dat is zeker een van de favorieten. Maar ja, dat ben je, ja. Dat ben je meer. Ja, nou, Jenne Wout en Snits doen het mij, dat denk je dan even om. Dus dat is wel een beetje tekken hoe die wedstrijd. Maar alle lof voor Rinus en zijn bemanning. Maar die had gewoon heel goed in. Ondanks dat ze heel lang wachten moesten, hebben we nog 2 uur op het wetter. En dan zo'n start en zo'n wedstrijd zielen, echt heel goed. Het is wel een slijtageslag met het dan, hè? Voor die bemanning. Ja, ik moest het zeker zien. Zeker in het laatste deel van de wedstrijd bij die ondertonnen. Er was net één skip meer bij die het zeiler op tijd bij hier. En wat Roelof ik zei, eigenlijk was bij die ton al onder de lezen. Maar dat is fysiek gewoon onmogelijk dan om dat nog voor elkaar te krijgen. En dat zegt het bij alle halven die nog in de wedstrijd winnen, daar slagen dat net om het op tijd rond te krijgen. Ja,
hebben ze mij de finish lang waar. No, die gaat nou hoe de finish hinnen. Maar nog even hoe die start. Want het wie natuurlijk een vreemde situatie. Hè. 4 keer, 3 keer koert net terug in. De 4e keer wie het wel bingo. Maar doet ze grauw helemaal mis. Ja, voor de start positioneren ze zich al wat link boven het startskip. Eigenlijk op een lijn, in lijn met de startlijnen. Maar ja, de lijn nog gehoord. Zuidwest ook leiden nog. Daar kwam ze nog krak voor Del. En toen moeten ze hem ertussen prikken bij Lemmer en het bovenste tontje. Nou ja, daar weer net genoeg rond. Hè. Dus ja, iets te gretig. En Jasper houden dat gatje dicht. Ja, we moesten oer de tonnen, 10 tonnen, een rondje draaien samen met de Zuidwest ook. Ja, en dan moet je achterom beginnen. Ja, en dan toch is het weer knap dat ze weer helemaal naar voren te zielen. Want uiteindelijk dan finish je dus als 5e. En ja, ik vond het een mooie opmerking van Roelof Bouwmeester. Die zei van, eigenlijk doen ze niks bijzonders. Maar die oren die maakt je fouten. Ja, klopt. Nou, zij hebben goed in de trim en zij doen goede slagen. En dan maakt ze dan geen fout meer in. Ik moet die even interrumperen, want Maaike die is op dit stuit bij Sietse Brouwer, het scootje van het Jereveen, de nummer 2. Sietse Brouwer, skipper van het Jereveen. Lokweeske, maar in 2e plak. Kun je daar een beetje tevreden mee wezen? Ja, zeker. Ik ben er tevreden mee wezen. Mooi voor u dat we je 2e plakje pakt en ik denk ik dit verzinnen. Prima. De begon is als eerste is een supermooie start. Wie het dreig om jou achter die te horen? Nou, die 2e loop, toen kozen zij wat een gunstigere kant. En nou ja, wij hebben eigenlijk die loop, de stuurboot, boeien, hebben hem eigenlijk net een moment goed gehouden. En dat was wel jammer. Toen konden ze pakken. Maar dat is een wedstrijd, hè? Dat dient zij goed. Maar wij het verder goed dient, denk ik. Dus, Ja, absoluut. Je hebt het mooi in de top 3 zielt. Op een gegeven moment waar de Lemmer hield zelfs nog een beetje, kwam heel hard onder je deel. Maar ik wist niet uiteindelijk toch wat te horen. Hier staat nog een beetje moeite mee of strijd mee? Nou, die Winnie skipt heel erg op een gegeven moment. Zij dienen het wel slim. De jouwere draaien, konden we eigenlijk net draaien. Dus wij wonen in lijn van jouwere draaien. We zeggen wel van, hey, ze kunnen die boei makkelijk aan. Nou, en de anticiperen. En als je op het moment dat Lemmer draait, dan kunnen we eigenlijk niet draaien. Maar onder jouwere lezen, dus we moesten even wachten. Maar dat loopje konden we een beetje sjouwen laten. Toen waren we vrij snel hoe ze heen en dat ging hartstikke mooi. En later hebben wie het eigenlijk de linkerboei via wat gunstig. Dus konden we eigenlijk altijd wel consolideren en een beetje trainen. Ja. Nou, mooi behelle resultaat, een 2e plak. Voor deze wedstrijd Silicon, wie het echt chaotisch op de startlijnen. Je hebt ik mooi te krijgen. Wat wie er gebeurt? Ik heb eigenlijk geen idee. Ik weet het echt net. Ik geloof dat het Akker weer. En daarboven Snits volgens mij. En Jenne Wout zit er nog bij. En we draaien gewoon mooi in met het clubje. En ik zeg ze erop ook al donderen, klappen met Huizem ook. En die had ze al gepakt volgens mij. Ik weet niet waarom. En wij winnen de laatste. Maar ja, ik begreep er echt niks van. Ik weet niet wat er gebeurde. Ik ben hier niet keer bij huis. En wij hebben helemaal net onkomst, jongen. En ja, ik weet het net. Ik weet wel dat het volle maler betekent hier. Een jongen van ons in het ziekenhuis. Die heeft zijn eerder heel oud. Dus het komt wel goed. Maar er zijn dingen waar je totaal niet op zit te wachten. Ik weet niet of je iets voorkomen kan, maar uit een beetje kunnen we dat wel doen. En daar let ik het maar bij. Ja. Want die bemanningslid die is nou dus naar het ziekenhuis. Dat komt wel bij goed. Wat zou je het eerder hoor, maar... Ja, die heeft eerder heel oud. Hier staat met haar hechten worden. Dus ja, dat is maar gang. En dan Peter Tosking te moelen en dat soort dingen. Nou ja, als je kan wel met minder daar, dus die kon wel wat zielen. Maar Atsering die wist eigenlijk net echt wat er gebeurt weer. Dus ik zei van boord houden, ik is eerst van het ziekenhuis, maar hij woer mooi zielen, maar nee, dat gaat dan net. En hij hartstikke best van die man van de EHBO en die vrouw, want die had het hartstikke goed oppakt. Die wint ik samen. En ik hoop echt dat het maar de rest goed gaat, want ik geloof dat er nogal wat gewonnen wien. En dit zijn dingen dat wil je absoluut net. En nogmaals, voor mij kun je het voorkomen, maar
doe maar. Ja, je zult de grif nog hoe haak, mooi de orenskippers en bemanning en wat er krek gebeurd is. Heeft het wel aardig goed in beeld, ja, wat er gebeurd is, zoals Tono krek vertelt. En Huzum inderdaad, het ik bemanning dat nou het ziekenhuis is en voor Snit zult dat ik. Maar toen nou die situatie zwaaide er nog wel even, je dient zelf naar beneden van we breken het aan. Wat wie het moment als toch dus van als er weer een start komt, doggen we wel mij. Heeft er nog een nijtocht van we doggen we mij of net? Nou ja, het hing natuurlijk helemaal van hoe het met de jongens gaat. En vooral, ja, maar wij hebben gezien dat de jongens oké zijn. En de laatste ring die zei ik niet moet zien. Nou, dat ben ik vrij resoluut aan in en dat koe ik wel. Alleen nog ja, je wil even naar alles weer rechtloeken en even de kop erbij, want iedereen is botskrokken. En maar ja, we hebben het goed oppakt denk ik als ploeg. En ik denk dat we dat mooi even het tweede plakje hebben goed. Ja, je hebben de focus gepakt en je kwam goed in start en je hebt nou een mooie tweede plak erbij. Lok weeske daar mooi. Dankjewel. Ja, Dankjewel, dat zei Sietse Brouwer weer dat van het scootje van Jervin, de Gerben van Manen. Dankjewel, Maaike, op het wetter bij dus de nummer 2 van Joert hier op een Snitsemaart bij Terhenne. We hadden uitslag, hadden we eventjes de Duitslag op kaart. Op het eerste plak de Oereltuus van de Jouwer, Rinus de Jong. Hij eindigt hier als allereerste voor Jervin. Dan op het derde plak de Lemmer, Akrum. Heel knap nog het 5e plak, nou die valse start van Grauw. Maar ze eindigt je prima nog in de boppen in. Varljouwert, die horen favoriet. Dan Drachten, de Zuidwesthoeken. Wat zijn eindigt op plak Njoggen. En dan Langwaar. En op het 11e plak is het dan de hele mannen. En we eindigen bij plak Olver. Ja, dat is wat raar. Want normaal splitsen binnen er altijd 4. Maar ja, die orentrijskoetsjes, Huzum, Snits en Jennewoord, die binnen het van start gaan. En dat is toch wat een tekken hoe deze wedstrijd. Nou ja, zeker wat Sietse krijgt ik verteld. Hè. Ik ben hun aan boord gewonnen. Nou ja, Jappie die dan naar het ziekenhuis ging. Wel bij kennis gelukkig. Ja, goede berichten tijdens de wedstrijd. Maar er was een tekken die door zijn wedstrijd heen hing. Klassementsleider Jan Woord die er net bij is. Gelukkig toch averij en net toch persoonlijk letsel. Ja, de opstekker is stikken. Ja, nou ja, dat is op zich wel te repareren. Maar hopelijk is het met name bij het bemanningslid van Sietse bij Jervin en met Jappie van Snits. Nou, hopelijk herstelt dat wel goed en gauw. Dat hoop ik ook. Want stel je voor, hè, mooi dan eventueel een orenskipper morgen onder het helm houdt? Geen idee. Maar ik weet ook net als ze dat dan wel, als het met Jappie net goed is, dan wil je dat misschien ook wel net. En dat is ook net een huis en daar heb ik de kennis voor hebben, dat weten we net. Dat is bloed speculeren. Hopelijk gaat het goed. Dus dat is het enige waar we op vertrouwen kennen. Goed zo. Nou, laten we positief afsluiten, Gele. Want ja, het heeft een hele lange middenwest. Net alleen nog voor de scootjes en voor de bemanning, maar ook voor u. Maar we hebben al met al wel nog een hele mooie zielerij, Sjoen. Eerlijk is eerlijk. Ja, nou, ja, zeker. Prachtige zielerij, mijn prachtige baan. Ik heb verder een stuk er mooi in. Zit toch wel een gijp in en een koers kiezen. Ton verslepen ze nog wat. En ik denk net dat jouw pas het laatste rakje dat ze echt gerust zielt. Hè? Want de spanning zit er nog steeds. Welke tonnen maar we nemen en ik pak dat dan goed uit. Nou, bij een Kramer had het goed uitzocht. Dwong Jervin dan naar de oren. En daardoor kon ze zeker in het laatste kon ze de goede keuzes maken. En ja, prachtige wedstrijd en vol op street. En heel mooi om te zien. Ja, na jouw wedstrijden kunnen we één ding zeggen, een eindconclusie. Rinus de Jong is net langer een underdog. Nee, zeker niet. Nee, maar dat weer op voorhand ik net, ja. Dus, dat moet hij wel zelf heel graag. Ja, dat wil ik wel hoor, maar dat is zeker niet. En er ben genoeg kandidaten. Maar de Rinus de Jong is topfavoriet. Dat is een van de seizoenfavorieten, ja. Dan blijft toch wat aan de voorzichtige kant. We hebben jouw wedstrijd nog een hier dus op Terhenne morgen. Dan zien we op de Langwaard de wereld. Dan gaan we machinaal naar Langwaard. Voor u zit het hele circus naar Langwaard daar. Ik zou zeggen, graag ont morgen. Dag.